Het is weer vreemde midje, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale Dwarsplein van Friesland. Welkom ook bij Noorderwien Live dus. Komende 3 uur een heel soort muzikaal vertier, kijk je hem nou voorspellen. Met koren, bands, leuke evenementen, van alles hebben we hier in de studio. Straks achter de bar praten we ze nou en dan in blokjes even met Hilde Tolsma over haar boek, het Frieske Wut, het schreeuwen. En Regina Bilsma rent je bij mij een camera om, dus verste vlogster. Kist al je zin trouwens, www.youtube.com/Noorderwien. Daar binnen alle opnames te zien, maar ik ga vlog, die we regelmatig op Facebook nog posten. Maar die komt altijd, elke week, vreet mix mijn verhaal binnen. Had ze weer van alles bedijn en al je projecten en weet ik al even net. Dus Regina, had je nog wat leuks? Ja, Waar ben je mee bezig? waar ben ik mee bezig? Nou, ik ben met verschillende dingen bezig. Ik hier juist toevallig weer een hele leuke meeting met Terken van der Meer. Van de Westerijn, voor het Dwarpsfeest van 14 september tot 21 september. Dus je wordt teken van de meer of liet ze teken? Nee, nou ja, het is toch Terken van der Meer. Maar Jims is misschien lied verteken. Ja. Maar zo liet ze die man, weet je? Nee. En dan ga ik net door de grutten. Maar het is wel, ik vind het een hele bijzondere man. Ik had het nou wat dichtbij. Just dat dan. Als hij gewoon maar die een bakje koffie drinkt, dan is het gewoon Terken van der Meer. Ja. En zodra de kleren aangaan, dan gebeurt er wat. Orenrol. Heel mooi, ja. Dus dat vind ik heel leuk dat ze me daar weer vervregen hebben. Ja, en ik ben 2 dagen in Amsterdam-West. Toevalligerwijze dat het Saron is, ben ik in de Kundekamer met een theatermaker, Hetty van Bommel. En die organiseert de Nacht voor de Doden op 2 november bij de NDSM-werf. En dat is een hele speciale happening van zonsondergang tot zonsopgang. Okay. En die had natuurlijk te maken met dierbaren die wij missen en die we herinneren willen. Maar we hebben ook het leven van vieren willen en een stukje openheid creëren rond het praten oer rouw. Ja. Wat net ophoudt na een weekend, daar zit geen tijd voor. Dus in die zin vind ik het heel leuk om daar een meid te doen. Ja. En dan maak ik een noemensjongen. Ik nog? Ja, ik ben van de week bij een componist geweest. Okay. Frank is hier ook wel eens geweest. Had ik de malle molen van het Lebenskreun. Oh. En hij zal mij helpen met het nummer te componeren. Dus dat is wel hartstikke te gek natuurlijk. Komen we straks nog even waarom. Wat een nieuwsgierig verhaal. En dan Frederik hier in deze achtbaan. Weer wat anders, hè? Ja, ik zeg dicht bij jezelf. Adem in, adem uit. Ja, maar we rustig gewoon hoor. Ja. Kijk net. Het is nou zo druk. Het is zo volle mensen. Ik heb vierste volle mensen uit nog van mij. Dus ik ga het morgen druk. Dus we komen goed. In, adem uit. En we maken er een mooi programma van. En we gaan naar de eerste band daar. Want, is dit een prachtige LP. Die is een Jolien Makker trouwens. En hij heet Gun. Hij komt van de Sunny Roadshow. Ik ga zo eens een keer eerder de gast horen. Ik vind het fantastische muziek. Omschreeuwen door ze het zelf maar even. Maar mevrouw de Boer. Sjoukje, hoi. Ja, hoi. Hoe is het? Goed. Ja, goed. Stel even de band voor ons worst. Dat is Pier Koopmans. Ja. Hierachter Franke Wiersma. Contrabas Henk Wetting. En Hitze van der Heide op drums. Iemand hoort een prachtige vanilleplaat, daar hou ik van. En gelukkig is dat ik weer helemaal waarom. Ja. Wordt dat onbelangrijk. Hij is al even kleer, maar er is niet tussen mem worden. Ja. Gaat goed met moeder en kind? Ja, supergoed. Mooi, ja. mooi. Nou, dan gaan we dat horen. Want dit is geen rollenprogramma. Het gaat net over familieomstandigheden, maar over muziek. Op de platen. Wat voor plaat is dit van je? Hoe belangrijk is die van je West? Nou, heel belangrijk. Ja. We hebben wel een skof toe dienen. Maar ja, dat is meer omdat we het maar zorg doen. Ja. Het is een beetje Americana, poppy, jazzy plaatsje worden. Een beetje sinister hier en daar qua tekst. Maar ik denk dat het u wel u drukt. Ja. Is hij ook op cd of puur alleen op vinyl? Puur alleen op vinyl, maar we staan ook op Spotify. Ja, precies. Dus wel een beetje digitaal. Ja. Maar wel echt keer voor old school. Ik ben er hartstikke blij, maar we zien er prachtig uit. Vakon, waar had hij makken? Ineke de Vries. Okay. En dat is een vriendin van mij. Ja. En wist u dat met die gun of net? Ja, dat stel ik voor. Ja. Levensgevaarlijk. Ja. Als ze mij niet of net? Nee. Best ongewaardig. Ja. Ik pak mijn header, maar dat hoeft dus net voor mij. Nee, hoeft niet. Welk nummer begin mee?
Judas. Ja? Ja. Hartstikke mooi. Dames en heren, het muzikale Iepringswet is om de Sunny Roadshow. I'm gonna turn the pace, I'm gonna lose my rates, I'm gonna lose my rates. I'm gonna find my way in a different place, in a different place. I'm gonna do it now, and I will tell you how, and I will tell you how. I'm gonna step you down in the back and leave you there. And that's how it ends up in the end. And that's how it ends up in the end. I'm gonna wipe your blood from a knife, from a knife. I'm gonna wipe your face from a mind, from a mind. I'm gonna leave this place and I will live in grace, and I will live in grace. And I will never look back, I will stay on track, I will stay on track. And that's how it ends up in the end. And that's how it ends up in the end. And that's how it ends up in the end. And that's how it ends up in the end. De Sunny Roadshow. Straks doen ze nog 2 nummers hier in de studio. En daar ben ik heel blij mee. Want de plaat is prachtig, maar ze spelen live ook nog heel mooi. Alles had te krijgen dit met het album Gun. Het koor, meester Staren, zo'n dames en heren. Stingen. Ja, het koor. We krijgen ze een koor optreden. Dat had alles te krijgen met multivocaal en hun 24-jarige bestaan. Goed, terwijl die daar mij als al hun plakjes zie, kan ik mooi even met mijn sidekick van Joert praten. De bardame. Hilde Talsma. Leuk dat je er weer bent. Leuk, gezellig. Je ook alweer hier en zo, hè? Ja. Nou, kom je graag. En ik ga die graag te gast. Oorleiding is het boek dat al even een tijdje uit is. Wanneer is het officieel uitgekomen? Eigenlijk een week voor de bouwvak. Ja. Ja, dan ben we er net. Dan ben wij al in mijn vakantie. Dan ga je al je scootjes zien. Ik dacht eerst, dan zit ik het door de vakantie in het tellen, maar wist het wie kleer. En ik denk van, dan zit ik daar de hele vakantie nog mee. Dus hebben we het al besloten dat een week voor de bouwvak nog te presenteren. Gruttelijk. Daar kent de wereld in. Het bloed, ek wol. En dan kun je er altijd letterlijk nog eens even doorheen praten. Dat is ook wel mooi. Het heet de Onnies. En ik zei het al even, met scootjes hier, daar had het heel vaak gehoord. Maar het is een beetje een stijlbreuk vandaag, hè? Nou, de Onnies komen voor in mijn scootjeboeken. Dat wel, maar het gaat een beetje de hinste verhaal in, hè? Dit gaat de hinste verhaal in. Ja, ik woon nou de scootje, dat is eigenlijk wel kleer. Ja, daar ga ik 3 boeken op schreeuwen. En Mooi west. Dat is mooi west, want dat is ook elke keer hetzelfde. Ja. En ja, wist een verhaal dat komt bij me en dat wordt een verhaal in mijn holle en dat is dit verhaal worden. Maar ik vond die vrouw
De onnies uit die trilogie zo geweldig. En die litten mij ik net geworden, dus die praat ik altijd zeer meer. Mooie karakters, hè? Ja, die maakt gewoon een verhaal hebben. Ja. Ja. En daar is eigenlijk de hele wereld mee hoe in alle hoeken. En nou ja, dit gaat dan hoe meer de hienste kant op. Maar in wezen zoest alle kanten maar op kennen dus. Ik heb het boek Brekber wat ik schreven heb, je weer wat inbelutsen. En dat ging ook over de hindes. Dus ik heb nou alle boeken die ik schreven heb, die komen alle hier bij elkaar in dit boek. Met bepaalde personages. Het is toch een soort cirkeltje wat roen is. Ja, maar wist die mensen binnen elkaar zo leuk. En ik hier in de trilogie hier bijvoorbeeld Hendrik. En ik hier altijd zoiets van Hendrik, maar ik nog eens wat met doen. Nou, die komt nou in dit boek weer naar voren. En ja, die mensen lieten mij net los. Nee, dat is toch prachtig? Ja, dat is heel mooi. Terwijl ze zelf creëert haast. Ja, ik creëer ze wel, maar ze Ze besteden ook wel, hè? nou, wist die Onnie, ik schreef toen dat boek. En Johanna, die komt bij haar mem. En in één keer staat ze daar. En dan ben ze er. En dan ben ik echt. Ja. Ja, ik heb me voorstellen. Het is een heel mooi screun. Het is weer op zien heel de talsmans, dus heel toegankelijk. Een mooi verhaal. Het zit van alles in. Het gewone leven eigenlijk, hè? Het gewone leven, ja, zeker. Net altijd opsmukt, maar gewoon lekker zoals het is. Gewoon staat het is. En, Met spannende elementen, met leuke elementen, met gewone levenselementen. maar zeker, maar de Onnies, heel veel humor. Ja, en daar hou ik wel van. Ik ben zo gek als een kwaadje. Hebben wij geen les van, hoor? Nee. Wel liet het boekje lezen, want denk ik van mij Harro praat natuurlijk over de schreeuwerij. Dus dat komt wel goed. Straks ik verder met de band. Maar nou, koren, dat jet echt bij Friesland, dames en heren. Dus nou, dan nodig we gewoon weer een koor uit. En je zult ook nog prachtig uit. Ik vreeg altijd even een kort liedje mezelf even. Ja. Ah, kom op. Mag ik het nou echt voor? Nee! Zei je dat? Wat de dresscode? Dit is al je zwart-wit, hè? Ja, hè? Ja, dat wordt allemaal bepaald door het bestuur. Oké. En dat gaat heel goed. Is het een streng bestuur of niet? Het is een streng maar rechtvaardig bestuur. Oh, ik nog. Ja, ook nog. En het loopt als een trein. Kijk, al 24 hier. Ja, Bijna. ja bijna 25 jaar. Ja. Waar je er al zo lang bij? Waar binnen de oud-gedienden? Ben jij een oud-gediende? Ik ben een heel oud gediende, inderdaad, ja. Hoe ooit begon? Met welk idee? Gewoon gezelligheid of toch echt dat jongen wel centraal stellen? Uit de buurt, het westen. En daar is het begonnen, 25 jaar in. Ja, maar met welk idee? We willen wat machinaal. Ja, we willen wat machinaal in de buurt, ja. Ja. En daarbij kwam de eerste keer gelijk 14 vrouwen op bouwen. Jeetje. En we zonden wat gekkigheid uithalen, maar die 14 vrouwen dat haal ik niet in de holle. Die wonen eigenlijk wat jongen. Hoeveel ben je nou? Ben je compleet joert of net? Nee, op één na. Op één na. Ja, Werk, griep. zeg het maar. Oh. Oh, die had net op jong wemmers er net is daar. Je hebt eerst jongen, dus mensen krijgen wel even een indruk van je. Maar wat is ongeveer het repertoire wat je normaal gesproken door? Heel divers. Ja, zo breed mogelijk. Ja. Ja. Multivocaal, echt multi. Vandaar die titel. Multi, hè? Ja. Engels, Fries, Duits, Israëlisch, Hebreeuws, weet ik veel. Begin met Hebreeuws of net? Nee, ja. Nee, maar soms ben wel leuke dingen bij. Echt weer, hè? Maar het wordt dik feest dus. Ja, echt wel. Ja. Heel dik feest. Nee, weekend. Of net? Nee, november. Maar 12 september is toch de officiële? 12 september is de officiële dag. Maar daar ging niks aan. Wij jouw jubileumconcert, Santje november. Waarom zal het? In de korenbeurs. En de korenbeurs is natuurlijk ook heel druk bezet. Ja, nee, je moest een potje. Wij moesten dus plannen. Maar geef nog wel wat aan, gebakje, buiken komen. Ja, wij gaan straks uit eten. U dit niet? Ja, we gaan straks ook allemaal nog. Joert nog? Ja, Nog heden? na hier. Waar zijn we heen? Naar de poort van Franeker. Oh, gezellig. Ja, altijd leuk. Altijd leuk. Altijd leuk. Ik vind het echt te gek dat we er binnen zitten. Ik heb een prachtige foto, zeg ik. Je krijgt nog eens hier meisje terecht wordt moois van. Dat weer een mooie kleurenfoto, maar je bent nou mooi in zwart-wit. Voor de mensen die het beeld beha. Hij de radio voor, show vooral in op YouTube of komen de snij nog even in de verhelling. 2 nummers eerst achter elkaar. We beginnen mee. We beginnen met een nummer van Paul Simon, Homeless. En daarna En daarna De Roos in het Fries. ben ik altijd voor. Multifocaal. Hun feestje, vieren ze of hesbeurtje. Sila, lema,
sleeping on the midnight lake. Dat is een microfoon, jongens. Ja, daar ben ik al. Dankjewel. Prachtig foto. Ik liet hem ook al even zien. Wat bij deze naam is. In Friesland of niet? Ja, op het kaart. Op een grat, op het Keertveld. Ja. Wat is joh? Suikerlaan. Wat is dat? Suikerlaan. Nou, dan noem je ervan ja. Nee, hè? Je bent een beetje raar in Friesland, hoor. Flauw. Je hebt nog een nummer? Ja. Mevrouw Tichelaar, want ik zeg, joh, hier op een gong even. Ik heb een vast reclame voor mij. Maar je toonsjaar krijgt nog even een media momentje, hè? Volgende week donderdag. Volgende week? Echt op het 12e. Echt op de 12e? Ja. Wat je hem doen? We hebben een lijst gestuurd van muziek in bedrijf. Dat is hartstikke leuk. Al je koormuziek of net? Nee, gewoon, we mochten allemaal 3 liedjes inzenden. En daar hebben wij een lijst van gemaakt, zo gesorteerd mogelijk. Hartstikke mooi. Ga lekker zitten, we krijgen straks nog een nummer. Want ik ga bij de bar praten met Ton Eijer. En dan na de break krijgen we hun tweede nummer van multifocaal Friesland. Want Ton Eijer is, maar ik gewoon plots is, de baas van scooters of net? Ja, een beetje mooi, ja. Muziekcafé in een hoeken van Joutlift, daar is maar één beginnen. Die mooi in ontwikkeling is. Het is al een beetje de staphoeken, bij de harmonie natuurlijk. Ja. Bestaan blij met de partij dat die clear is? Ja, heel blij. Ja. Ik denk een hele goede aanvulling is voor de stad en zeker voor de stutten. Het partij is een moderne bioscoop. Ik denk wel dat ik heel bij de meeste loeken giert. En het is een mooie invulling voor een lege plek in de stad. Dus nog een derde boel in dat stikje. En wij hopen zelf als strutten dat we daar wat meer dokter krijgen. Het is nou echt nachtstrutten, meestal in de harmonie of naar de neushoorn, maar Oerdij gebeurt er weinig. En wij verwachten en hopen tot de partij en dat Oerdij een leven in de brouwerij komt. De films beginnen vaak begin van mei al. Dus
ik denk wel dat het positief is. Ja, ik weet niet oud, ik fiets er vaak down. Ik heb het gevoel dat het een soort kantelpunt is. Dat het qua uitgaan en wat al zei, oerdij, maar ook jongens en let natuurlijk, dat een beetje die kant uitkeert aan ze. Met uitgaanspubliek, neushoorn, do, partij straks, dan zit al je kroegen nog omheen. Ja, wij willen heel graag eigenlijk de bussen eruit halen. Ken die bussen dat voor je? Ja, heel graag. Ja. We zijn met de gemeente heel erg mee bezig geworden. En de gemeente is wel heel positief erin. Het enige waar we mee zitten is dat die bussen van de River die mij Riedenbloemen tot 2022 had die een vergunning, een licentie. Maar ja, daarna kan alles voor worden. En dat betekent nog bouwd worden, dus ik wil niet door hier. Dus we zijn heel druk mee bezig om de Sjen dat we een soort omtoveren kunnen naar een soort boulevard met brede terrassen en een soort gezelligheid voor de stad. Wist je wat ze deden heen en we trainen, toen de trein voor het eerst deel kwam? Oh nee. Alleen in de bosje met de jachtgeweer. Oh, ja, dat krijgen ze de rutten eruit. Dat ken ik, ja. Moet je net oprijden. Nee, oké, kijk iets straks. Wat ik nog oppakt. De beste aan mij wat nice bezig. Want je haalt ik live muziek, dat vind ik geweldig. Jong talent, jouw protte meesten uit Boetland, wij zingen songwriters. Jong act uit Canada volgens mij. Kijk, toch Canada, maar ze komen uit Vancouver, Amerika. Dus ja, dan kijk voor mij, je krijgt echt even een reactie op. Het klonk wel Canadees. Het klonkt wel Canadees en Vancouver in Amerika. En, het is Amerikaanse country western band Patrick Terjult en de Pride of the North Bank. Ja. Het is een lange naam. En dat is een beetje Amerikaanse country muziek. Ja. Maar het begint mij wat nice. Ja, we gaan op snijden. We hebben mijn jam sessies. We hadden lang dingen op het tientje, maar dat was eigenlijk net wat wij ervan hopen. En we zijn beginnen naar de snijnta en elke snij van 4 uur tot een uur te zien. En ik heb een ledmeidje op een podium. Iedereen kan gewoon meidwaan. En we vaak iepen mijn gastband of mijn basisband. En we hebben van Noodsnijn hebben we Jack Bottleneck vregen om te iepen. Dus die komt met de band vanaf 4 uur even lekker spelen. Hartstikke mooi. Maar het is nice dus, in de hoofdstad, ja, de jeugd, de toekomst. Nou ja, maar ik wel wat ouderen toch? Of maar iedereen is welkom toch? Iedereen is welkom, jong en oudjes. Dat is het leuke ervan. En sowieso is het goed dat wij jong en oud aan het publiek ben. En dat we ook met de sessie ook binnen. Nou, jong en oud. Een beetje een leerpodium. Hè? Een jam sessie is een beetje een opstappodium. Waar mensen te oud waan kennen of gewoon lekker spelen kennen. En een soort ervaring op de baan. Leuk man. Jack Bottleneck, die trouwens, en dan zit ik er maar even bij, morgen CD mij Big Band Q presenteren zal in Beestersweg. Ga ik dat ook even meld. Maar de Big Band komt net mij ook, hè? Nee. Als ik hier roep ervoor. Nee, ik roep ervoor. Nee, hij komt gewoon bij band. Dus, hoe laat speelt hij? Ja, een uur of 4. Ja, wat zij beginnen, denk ik. Dus, en dat sessie gebeuren? Vanaf daarna, uur of zo. Ja, precies. Ja, oké. Dus hier is mijn band en daarna kan mensen lekker terug sessie. Ja, dan bouwen we het podium even om. En dan is er op een podium een eigen backline staan. En dan kan iedereen gewoon lekker maken met aan. Scooters. Best. Jong dus, mijn Canadezen nu in Amerika. Zal ik ze samen nemen? Hartstikke mooi. Altijd hier een prachtige muziekcafé. Maar ik ze jong talent krijg dat product. Maar voor het eerst op snij te mikje dus. Met onderhoren Jack Bottleneck. En daarna is het lekker mij jammen. En alle leeftijden zijn welkom. Zeker. Bonai, dank u wel. Ja, mooi graag weer. We gaan op naar het night. Straks verder met het koor. En natuurlijk de Sunny Road Show. We praten met Hilde Talsma. En we gaan nog volle meer gasten hier. Graag dadelijk. Geef je kleding een nieuwe kast op maat. Je kan het zelf doen, je kan het samen doen of helemaal laten doen. Kom nu naar Multimate of Hubo. Meten, maken en monteren aan huis. Multimate of Hubo helpt. Nieuwe baan? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Voor niets gaat de zon op. Ken je die uitspraak? Het betekent dat niets gratis is in de wereld, behalve de zon. En de zon scheen veel deze zomer. Lange dagen vol gezelligheid, erop uitgaan, dat is de zomer. En om in deze zomerse sferen te blijven, komt Alfa Romeo met zonnig voordeel. Zo koop je tot eind september een Alfa Romeo Mito, Stelvio of Giulia zonder BTW. De BTW-vrijweken laten de zomer nog langer duren. Kijk op alfaromeo.nl. Ontdekken dat je voetstappen ergens anders eigenlijk veel mooier klinken. Dat is het mooiste aan reizen. Elke reis, hoeveel je er ook hebt gemaakt, ontdek je wel weer iets nieuws. Dus blijf ontdekken. Met meer dan 2000 reizen. Kras, blijf ontdekken. Boek nu al je wintervakantie Oostenrijk vanaf €199 op kras.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus verder, mijn optreden nog van het koor uit Frencher, multivocaal. En ik de Sunny Road Show zal hier nog optreden. We praten met Esmee. En Esmee is van doel om naar Londen te gaan. Wat mat je daar op dit stuit, zo'n je vrije kennen? Nou, dat geven we haar ook vragen. En ze gaat direct nog een opleiding doen in de muziek. We praten met haar en we gaan haar de komende tijd volgen. Maar eerst het nice uit de provincie met Dieter Science.
De bezweermakkers in het festival Eiland op Skielge stappen weer naar de rjochter. Ze kregen vlieden week gelijk van de rjochter in haar bezwerend in de vergunning van het festival. De organisatie had nou zaken onpost en de gemeente had er ook op nation en er leidt nou een nieuwe vergunning. Maar nevens de stichting Ontschellingenland binnen de onpassingen van de festivalorganisatie net genoeg en er zijn te volle bezwieren nog. Voorzitter Henk Hees denkt dat de rjochter daar in mei gaan zal. Wij zijn van mening dat wij genoeg munitie hebben om duidelijk te maken dat het niet kan. Wij schatten onze kansen in eigenlijk net zo groot als ze waren. En maar je weet het bij een rechtelijke uitspraak nooit. Hè? Dat is altijd afwachten. Ja, Daniel van Drunen van de festivalorganisatie, die zit er heel oorzien. Die had er alle vertrouwen in dat de rjochter nou geen problemen meer had maar de vergunningsonvraag. Allereerst is heel erg goed gekeken naar de bezwaren van de meneer die zojuist aan het woord was. En niet alleen door advocaten, maar ook door ecologen, door allerlei adviespartners uit de geluids- en akoestische hoek. Dus daar is goed naar gekeken en daar is een verdieping in gemaakt. Zowel pragmatisch, zodat wij het goed kunnen voorbereiden en uitvoeren, als ook juridisch is een hele duidelijke analyse gemaakt. Friesland krijgt heel iets meer mensen die het alleenig wijnen. Wienen dat de redactie in die alleen nog 14% vliet neer wie dat omheen ging naar 16%. Doch blikken uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Percentueel zien wij de meeste alleenig wijnende mensen op Vlieland en Schiermonnikoog. Op beide eilanden is dat zowat 1 op het rijden. Het zijn vooral ouderen. In Ljouwert wen het wat een kwart van de mensen alleenig. En dat komt vooral terug dat er een soort studenten wijnen. Friese gemeenten zullen volle meer als collectief optreden moeten in het gasdossier. Dat vindt wethouder Robert Bakker van Smellingelaan. Die gemeente had juist met 6 andere gemeenten een brandbrief stuurd naar de minister. Ze zijn vooral benauwd dat Lietse gasvelden in de gemeente mogelijk in rap tempo leeggehaald worden. Het is nu nog te vaak dat gemeenten op zichzelf met het Rijk en met de gas, met de NAM of met familie in verweer gaan. Terwijl je het beter als collectief kunt doen. Dus daar zijn we nu hard mee bezig om zeker in Friesland dat collectief wat meer te gaan krijgen. Want vrijwel alle gemeenten in Friesland hebben met gaswinning te maken. De wedstrijden van Sportclub Jereveen die bindt een actieën in Vietnam. De publieke omroep van Vietnam die had de rechten kocht van de Nederlandse Eredivisie. En dat bezit tot de wedstrijden van Jereveen live te volgen binnen. En dat komt door de komst van de Vietnamese speler Doan Van Hou, die in zijn eigen land heel populair is. Zijn komst naar Sportclub Jereveen is dus net geheimbleun in Vietnam. Zij is de Facebook-site van Sportclub Jereveen zowat explodeert. Honderdduizenden nieuwe volgers binnen bijkomen. Dat bindt vooral mensen uit Vietnam. Dan het waar. De lucht is beroemd, er zijn buien. Er zit een matige onkrachtige zuidwestenwind en het is een graad of zandje. Morgen dan hebben we ook buien, maar de zin is direct bij. Het wordt zandje graden. Snijden is het eerst droeg, maar je zinnen letter binnen die buien er weer en snijden wordt het ook weer zandje graden. Wat is jouw testamentmoment? De nieuwe liefde van je leven ontmoet? Je eerste kleinkind geboren? Of een schoonzoon die niet zo ideaal blijkt te zijn? Op zo'n moment denk je niet meteen aan een testament. Terwijl het dan juist belangrijk is om zaken goed te regelen. Ga naar testamentmoment.nl en check waar jij op moet letten. Heeft u een blaasprobleem, zoals verlies van urine of niet kunnen plassen en moet u katheteriseren? Coloplast biedt diverse oplossingen die uw leven een stuk aangenamer maken. Bekijk de oplossingen op blaasoplossing.nl. Het is Merkenfestival bij Piet Klerks. En dat betekent heel veel voordeel op meer dan 150 woonmerken. En tijdens Piets Merkenfestival maakt elke bezoeker kans op een wooncheck ter waarde van €200. Piet Klerks. Groots in wonen. Laat een blaasprobleem niet uw leven bepalen. Blaasoplossing.nl. Tijdens de glasactiedagen bij Belisol betaalt u voor uw glas maar €1. Ja, €1. Belisol. Belisol. Kozijnen en deuren zonder zorgen. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan. Ga naar lilianenfonds.nl en kijk wat u kunt doen. Je Volkswagen houdt je het liefst 100% Volkswagen, zonder dat je daar te veel voor betaalt. Daarom is er Economy Service. Voordelig onderhoud voor elke Volkswagen die al een tijdje meegaat. Met standaard 2 jaar garantie en gratis pechhulp in heel Europa. 100% Volkswagen en dat voor een voordelig tarief. Zo blijft je Volkswagen helemaal Volkswagen. Wat wil je nog meer? Kijk op volkswagen.nl. Voor onderhoud van je Volkswagen ga je zelfs naar Autoland van de Brug in Drachten, het Jervingen, Stits, Frenscher en Boetenpost.
En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland, dames en heren. We gaan lekker terug bij het muzikale feestje. En ik hier de foto nog even in de hand voor de mensen die er internet voor hebben of beeld. En als je de radio hebt, gewoon radio hoor, je maar gewoon even omzien. Prachtige foto houd ik hier voor de camera. Maar mij dat net? Natuurlijk wel. Maar Is het een illegale foto? hij draaide hem om. Oh, die camera. Ja, maar dit is Herman. Dit is cameraman. Herman, je moet blijven staan. Oké. Ja. Komt goed. Ja, jongens, is een beetje een gek in de kap dan. Ja, hij kon voor vragen komen. En drok, hè? Ja, verschrikkelijk. Weer wij uitgelokken. Goed, ik zet die foto in de Goed, mag ik nog wat zinnige vragen stellen? Vind je ik net? Nou, nee. Nee. Maar mijn jongen heeft nu uit eten dus. Ja, vanavond. Ja. Even gezellig. Ja, met z'n allen. Heel gezellig in Franeker. Nee, Martijn, het is geen Chinees. Ik krijg het is hier net naar de Chinees. Nee, we gaan niet naar de Chinees, nee. In november, leven we toch even die datum dan. Want in de kaartverkoop van je jubileumshow in de Koornbus, is die al los of net? Die is los. Wat kost het? Zo'n een hele euro. Daar kan het net omhoog gaan. Dat dachten wij ook. Dus kom al hier. Inclusief consumptie ook nog. Echt nog? Met gebak. Echt nog? Nou, wat dacht je? Oranje koeken? Ja! Ik moet even naar ik kreeg een mail, want dan ga je van tevoren even contact hoe het je zit technisch. En er is één haantje in ons midden. Haantje? Ja, serieus. Zo voel ik me helemaal. Nee, hè? Nee, helemaal in. Het stond er letterlijk. Ik ben me rode geschikt. Hè. De dames die zingen prachtig. Maar stel jezelf weer voor. En ik ben Rijn van Linga. Ah, hoi, leuk dat je erbij bent. Hoi, ja. Mooi, maar goed zo. Maar het best het haantje neemt. Nee. Ja? Is het een leuke club of doet ze nou en anders even? Nee, fantastisch. En de oefenjan, bist er dan ook bij? Ja, natuurlijk. Ja. Is er dan nog wat in toon hoor? Gezellig. Ja, super gezellig. Goed zo. Wat zeg je? Tevon Hazer. Ja, dat is best wat oorvol. Een oude zoon. Nee. Wanneer ga je oefen je elke week? Elke week, ja, op Waasdie. Ja. Gezellig. Ja, heel gezellig. We zullen er altijd naar uit. Wat zeg je? Even naast zitten. Oké. Even. Rock'n'roll, zeggen wij dan. Welk nummer gaan we doen? Wij gaan nu doen Fries om Utens. Live in Noordwijn. Oh ja, het is weer, ik voel mij goed. Heel los als ons, begreep ik goed. Mijn moed zit vooral op het rad. Je wakker is van vannacht. Ik stil het die horen zeer. Ik maak de vreugde van weer en weer. De laatste dagen ben ik bang. Dat ik zo mij ben verlaat. Sylvie zegt dat ik rust ben. En ik deze steen heel dichtbij bij. Friesland, noord op mij. Ja, ik kom mij hoes. Zo ik hier van de winnen. En ik hoef veel weg meer als van mij. Friesland, oh Friesland, lang in mij bij. Oh Friese bloem, dan is mij weer. Die lieve draaien de lucht van meer. Die nachten die wind, maar een lied. Het is geen beeld van die tijd. Vertel verhalen, zo van die bloem. Het is geen jeugd, is die lieve bloem. Verwondert mij hoe af het kind, dat ik mijzelf zoek en vind. Sylvie zegt dat ik rust ben, en ik deze steen heel dichtbij bij. Friesland, noord op mij, ja ik kom mij hoes. Zo ik hier van de winnen, en ik hoef veel weg meer als van mij. Friesland, oh Friesland, lang in mij bij. Let me tell you that I love you, that I think about you all the time. Friesland, you are calling.
I'm going home. And if I should become a stranger, you know it makes me more than sad. Cause Friesland has been everything I've ever had. Sylvie zit op ik ben en ik kees een steen en ik bij mij. Friesland roept mij, ja ik kom naar huis. Zo ik niet van de benen en ik hoef ik net meer als van mij. Friesland, oh Friesland, wanneer naar mij. Friesland, oh Friesland, wanneer naar mij. Prachtig. Traditional, we hebben hem vaker gehad, maar hij bloedt mooi. En ik vond het mooi dat je hem vermeek ik deed. Hij had een beetje bij Friesland, vist ik dat? Ja, zeker, zeker. Ja. En de koornek. Ik vond het mooi dat je hem er wien. Je zodat het nogmaals prachtig uit. Maar hem nog omklaaien of je hem zat eten? Maar je zat eten? Ja? Ja, net meer omklaaien. We zijn toch mooi? Net maar bier gooien, hè? Nee, dat doen we niet om. Nee, dat doen we niet om. Lust ik net eens. Hey, je bent een leuke groep. Ik kom correct in het café en dan merk je gewoon dat de sfeer volgens mij hartstikke leuk is. Dus nou ja, de komende 24 hier is hoe je hem. Maar volgens mij komt dit wel goed met dit koor, hè? Helemaal. Ken je nog meestal broeken of vind je het wel prima zo? Nou, we kunnen wel mensen broek, maar wij ruimte niet. Oh. Nee. Net op Jaan dus. Nee. Mooi. Wolopjaan is, neem nog even hier de datum, Jimbe jubileumshow in de Kornbus. Santje november. Zo'n heel euro, kaarten ben no te keer. Alsjeblieft. Wat zit? Ze kunnen ik bij het koor de kaarten bestellen. Ja, dat is ik nog mooi. Ja. Vind je er nog mededelingen? Nee. Nee, ben je uit vergaderen? Nee, we vonden het leuk hier om bij hem te wezen. Ik zeg tot de volgende keer, dank u wel. Ja? Mooi, bedankt. Applaus voor hem zelf! Dank u wel, dank u wel, dank u wel. De Sunny Roadshow, de band, geeft de kleersteen om op te treden. Dan ren ik even om en dan stroekel ik heel... Ja, stel je tos hier. Dag Hilde, has koffie hellen? Ik hier koffie hellen, ja. Ja, Gerrit, ja. Maar ik ren nog even terug. Ik kom bij Esmee uit, Esmee Bosma. Ik heb dit verleden even contact met mij, want Esmee mailde mij, ik ben clear met D-Drive, want die opleiding has dient. Leuk dus de best trouwens, welkom. Dankjewel, ik vind het ook leuk. Gezellig zo, hè? Ja. Ja, je komt van alles tegen hier. Ja, even voort maar even mij die doel beginnen. Je bent van plan om na je weken uit te reizen naar Londen. Waarom? Ja, waarom? Ja, ik had 2 jaar geleden al had ik van de school gehoord. En ja, ik dacht van, dit is wel een hele toffe ervaring. Dus ja, en we waren met school in Londen, dus ik dacht, nou, ik ga auditie doen. Ik had er eigenlijk niet zoveel van verwacht. Ik dacht, nou, wat feedback, dat is goed voor me. Nou ja, zelfvertrouwen en dat soort dingen. Maar ik werd ook echt serieus aangenomen. Dus ik dacht, nou, maar ja, het lijkt me gewoon heel vet en gewoon iets anders. En gewoon, ja, mijn dingen uitbreiden. Dat lijkt me echt heel tof. Ja. Want doe eerst naar een opleiding in Londen. Het is een muziekopleiding. Hoe heet die opleiding? Popular Music Performance. En het is op de BIM. Het is een universiteit eigenlijk. Oké. Ja. Wat voor lessen krijg je daar? Ja, muziektheorie en je krijgt performance lessen, maar ook bandcoaching, wat ik ook gewoon op D-Drive heb gehad. Ja. En het is eigenlijk een beetje vergelijkbaar als D-Drive, alleen heb je geen rekenen, geen Engels of Nederlands, want ja, dat kan natuurlijk niet. En zit het dichter bij D-Drive dan bijvoorbeeld bij de Academie voor Popcultuur, of zit het een beetje ertussenin? Ja, ik denk er tussenin. Ja. Maar het is wel echt bachelor. Dus het is wel, ik heb er echt heel erg veel zin in. Want de reis is haast oor, hè? Ja. Wanneer zit je op het boord? Vliegtuig, wat dorst? Nee, ik ga met het vliegtuig en ik ga maandag al. Dus snel. Spannend. Ja, heel spannend. Ik ben echt zenuwachtig. Hast al wemplak daar? Ja, ik kan bij iemand terecht en dat is heel fijn, want met school zaten we bij een gastgezin en daar kan ik nu eigenlijk weer terecht. Dus dat is wel echt, daar heb ik wel echt heel erg veel geluk mee gehad. En is dat even voorlopig? Dat denk je, nou dan kijk eens om je heen in die stad. Dat is een gigantische stad, maar een beetje het Nederlandse probleem dat de prijzen enorm heeg binnen. Of zei het echt, nee, daar zet ik me het komende hier en een shock wel eens even. Ja, sowieso het eerste jaar, want het is gewoon heel duur en nou ja, ze kookt ook voor mij, dus ik heb het ook nog luxe, zeg maar. Okay. Dus, goed geregeld? Ja, goed hè. Hoe lang duurt het die opleiding? 3 jaar. Oké. Ja.
Als er ook komt, welke kant was dan op? Ik bedoel, jongeres, of als die in een organisatie zitten van dingen, of zij ik wel heel wat oors, of is het echt een soort snuffelstage bij wijze van spreken? Nee, ik wil echt zangeres worden. En dan het tofste lijkt me ook met dansen, want ik dans ook heel graag. En met dansen, een heel groep dansers lijkt me echt heel tof. Maar ja, weet je weet nooit wat er gebeurt en ik zie het wel. Het lijkt me heel tof om gewoon een professionele zangeres-artiest te worden. Lijkt me echt heel vet. Is er een drokopleiding in de zin dat je elke dag de wijze maakt en een protte oeren maakt? Daar? Nou, volgens mij valt het wel mee. Het is, volgens mij volgens mij is het niet zo lang als dat ik op D-Drive had. Het zijn wel korte dagen en ik heb ook echt lange vakanties. Maar je kan extra les in de vakanties bijwonen, zeg maar. Dus, serieus aan de bak? Ja, we mogen aan de bak, ja. Hoe is deze opleiding bekend? Ja, goed. Het is de most connected music school van Europa, zeg maar. Dus, en heeft heel veel contacten met Universal en Marshall en dat soort dingen. Dus hij staat wel goed bekend. En James Bay komt er weg. George Ezra en Izzy Bizou. Het zijn best wel grote namen onder de muzikanten dan, zeg maar. Ja, heel vet. Super spannend. Ja, heel spannend. Ik kan niet wachten. Even een oude lulopmerking. Wat mag u in godsnaam in dat Brexit-land momenteel? Ja. Het is daar een teringzooi. Ja, dat is het echt. Ja, weet je, we zien het wel. En Brexit, dat is gewoon nu even een vervelende situatie. Ja. Maar we zien het wel. Die opleiding gaat gewoon terug. Want best net benauwd dat inderdaad die Brexit. Want had het met Europese hielden te krijgen of net? Ik weet het eigenlijk niet zo goed. Had een beurs? Is het een Engelse beurs, een Nederlandse beurs of een EU-beurs? Ja, gewoon Nederlands. Ik word gewoon vanuit Nederland gestudie-financierd, zeg maar. Ja. En ik denk wel dat dat ook door kan gaan. Ja. Dus dat hoop ik tenminste. Anders dan heb ik wel een beetje een groot probleem. Dat lossen we van die op. Hey, misschien dat straks nog even bij die komen. We beginnen hier even uitzwaaien. En we beginnen ik volg je, dames en heren. Esmee, die maakt ze nou aan blogs, vlogs of wat dan ook. Filmpjes in ieder geval. Die geven we online nog delen. En die live ik nou dan in Noorderwindje. En ik had zien dat zijn Sjomma was hij mij makkers. En de ene keer, dan makkers iets. En dan had het net druk. En dan had het toen tijd. En de andere keer door makkers het wel wat. Nou, we zoeken het wel. Ja. Leuk, ik ben heel benieuwd. Ja, ik ook. Ja. We zullen het zien. Ik heb er zin in. Wij zwaaien die straks uit. Het komt wel goed. Mooi. Dan ging ik weer naar de band. Een van de bands van de week trouwens. Straks Kraal nog. Plunder komt je nog te spelen. Wandering Fire uit Greenslaan. Maar eerst weer naar de Sunny Road Show. Lees nog even niet waar die naam komt. Dat is wel lang lieden. Ja. Maar ik ben ooit met Pier begonnen. En toen gingen wij een theatergroep en dan gingen we muziek bij nodig. En dat heet het theater Sunny Road. Ja, en zij stond stiend. En eigenlijk is het van een cover van Emiliano Torrini. En dat is ik Sunny Road. Vind ik persoonlijk een mooi nummer. Ja. Prachtige zangeres trouwens. Ja, ik dat, ja. Goed, welke twee nummers game te aan? Gun, de titelsong en een nijnummer op het eind. Ben heel benieuwd. Top, dan er binnen. Live in Noorderwind, de Sunny Road Show. Take you down. I'm gonna show your cops all over town. I won't forgive, I won't forget. You are going down, and that is that. Don't get me wrong. Get me a gun. Don't get me wrong.
Silence won't be gold until you shout. This truth has been buried far too deep. Time to dig it out and take a leap. Tell me what is wrong, and I will play a soothing song just for you. Tell me what is wrong, and I will play a soothing song just for you. Like a shadow in the sun, this is not where you belong at all. Pull your grim face out of the dirt. You know exactly where it hurts. Clean up your act and do it fast. This truth must come out and make it last. Tell me what is wrong, and I will play a soothing song just for you. Tell me what is wrong, and I will play a soothing song just for you. Like a shadow in the sun, this is not where you belong at all. Like a shadow in the sun, this is not where you belong at all. Ja, we laten het helemaal uitklinken. Lekker, lekkere muziek. De Sunny Road Show. Gone, album is uit. Hij nog gewoond, of, want het is vaak wat beperkte oplagen natuurlijk. Ja, maar we hebben nog wel EP's, ja. En hoe kunnen mensen daar rondkomen? Met ze mailen, bellen, Dat kind. inbreken? Ben ik te Cape in de winkel, dus ja. In de Winkel, Snits, Frencher. Dus ik is een Cape. Ze bestien nog gelukkig platenzaken met vinyl erin. Ik kwam nog ergens live op een podium te bewonderen. Ja, 1 september in Frankrijk. En verder ik nog wel Postplaza en dergelijke, maar dat staat ook weer op de site. Tour of zo? Of ja, nou, op een festival. Wat leuk. Ja, heel leuk. Waar in Frankrijk? Eucaline. Oké. Ja. Grappig. Ja. Internationaal. Ja, terecht, ik vind ik. Mooie muziek. Tot de volgende keer, wat mij onbelangrijk. Dames en heren, platenzaken aan Oerlo wat te krijgen. Dus de plaat vinyl, zet hem gewoon op de oren, pick-up. De Sunny Road Show en Gone. Straks in het volgende uur onder oren skraaljeren en het Ieperlofspul hongerproces. Maar eerst het nijs. Voor zelfs geen twijfel mogelijk. Friesland is het beste land van de hierde. En wij Friesen binnen gruts genoeg om dat on elke nier te litten. Dus, doch deze mannen mij, om de quiz over het nijs van de dij, in Wijstraat wij. Want de hele maand september kerst hem winnen. De enige echte officiële Friesland doormatter.
die mij die pompenbladen dus. Een warm welkom voor die en die gasten. Wijstra op Wij is er alle werkdagen hier bij Omroep Friesland op 92.2 FM van 4 tot 7. Dus stem hoor en lees beslag op een van die doormatten. En weer je het net om te verliezen, hè? Want dan... De Leeuwarden Courant na zomerver keert terug op Landgoed Stania Staten in Oentjerk op 14 en 15 september. Een feestelijk ode aan de herfst met alles op het gebied van lifestyle, wonen, mode, tuin, food, workshops en muziek. Ga voor meer informatie en tickets naar www.lcnazomerver.nl. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Natuurlijk is de keuken van topkwaliteit. En natuurlijk met de inbouwapparatuur van de bekende merken. Maar het belangrijkste bij MHK Keukenexpert, RP Keukens en Sanitair in Dokkum is eerste klas service. MHK Keukenexpert. Heel individueel. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. MHK Keukenexpert. RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Heel individueel. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dorald Megens met het NOS-journaal. Bewoners van 11 woningen in Rotterdam worden verplicht te verhuizen. Verhuurder Vestia wil in de Afrikaanderwijk sociale huurwoningen slopen om er duurdere woningen te bouwen. De huurders zijn het daar niet mee eens en weigerden tot nu toe te vertrekken, waarop Vestia naar de rechter stapte. Die ziet geen reden om de sloop- en nieuwbouwplannen te verbieden. De huurders hebben wel recht op een vergoeding van ruim €6200, zegt de rechter. Inmiddels is Vestia nieuwe procedures gestart tegen nog eens 53 verhuisweigeraars. De moord op de 16-jarige Humera eind vorig jaar is gefilmd. Dat heeft het Openbaar Ministerie bekendgemaakt tijdens een proforma-zitting tegen de verdachte, de ex-vriend van Humera. Ze werd in december in Rotterdam bij school doodgeschoten. Het OM, de advocaten van de verdachte en de familie van Humera hebben allemaal gezegd dat ze er geen behoefte aan hebben dat de beelden in de rechtszaal worden getoond. Maar de rechtbank houdt die mogelijkheid wel open. Een rechtbank in Londen heeft de bezwaren verworpen tegen een schorsing van het Britse lagerhuis. De schorsing door premier Johnson zou onwettig zijn, maar daar is de rechter het niet mee eens. Inmiddels zijn de bezwaarmakers in beroep gegaan. Johnson zei vorige maand dat hij halverwege september het lagerhuis een maand wil schorsen. Daardoor is er volgens critici nauwelijks tijd over om te debatteren over de Brexit, die gepland staat voor eind oktober. De politie gaat een jaar lang elektrische politiewagens testen. Er wordt gekeken waar ze wel en waar ze niet voor geschikt zijn en hoe de accu altijd zo vol mogelijk kan worden gehouden. In 2030 moeten alle nieuwe auto's emissievrij zijn, dus ook de wagens van de politie. Onder agenten is de actieradius een grote zorg. Een elektrische kan 400 kilometer rijden, maar de politie moet altijd kunnen uitrukken. En verder kan een stekkerauto maximaal 170 kilometer per uur rijden. Dat is niet genoeg voor een achtervolging op de snelweg. Het weer, de bewolking neemt toe. Op steeds meer plaatsen gaat het regenen. Het wordt 17 tot 20 graden. En vanavond wordt het weer geleidelijk droog. Ook morgen buien, soms met hagel en onweer. Soms ook wat zon en dan wordt het opnieuw zo'n 18 graden. Zondag zijn er minder buien. Dit was het NOS Journaal. Azië in het tweede uur natuurlijk nog weer live met een heel soort muziek. Gasten achter en voor de bar. En we gaan optreden hier onder andere van Skraal. En we gaan omdenken voor het Ieperlofspul Hongerproces. Graag gedaan, Alex. Vitamine B12 is essentieel voor ons lichaam en is goed voor je energieniveau en geheugen. Maar de opname is vaak niet optimaal. Wist je dat de neus uiterst geschikt is voor de efficiënte opname van B12? Daarom nu de B12 neusspray van Pronofit. Want niet de inname, maar de opname doet ertoe. Voel je weer fit met Pronofit. Pakken we allemaal even de agenda erbij? Want 10 september gaat er iets bijzonders gebeuren. Dan valt namelijk de megajackpot van 26,3 miljoen. Hij valt dus zeker. Ja, dan kan je eigenlijk al plannen gaan maken. Moet je natuurlijk wel een staatslot hebben. Oh, 26,3 miljoen. De 10e gaat het gebeuren. Koop nu een staatslot in de winkel of op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+.
Via de neus is de opname van vitamine B12 optimaal. Zo houd je gemakkelijk en snel je B12-spiegel op peil. Bestel de B12 neusspray op pronofit.nl. De megajackpot van 10 september staat op 26,3 miljoen. En hij valt zeker. Je hebt nog 4 dagen om een staatslot te kopen. Staatsloterij. Speel bewust 18+. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwien Live. En op de achtergrond Jerryum Skraal. Geweldig leuke bandje uit Friesland wij met de plaat, maar ik zeg Rubber, Reek en Viewer. Dit ze nog net zo lang al in uitgebracht hebben. Oh, hier komt hier maar nog een orenplaat, de Sunny Roadshow. Hier is er net hoor. Nee! Nou, alsjeblieft. Dank u wel. Oh, hartstikke idee. Nou, prachtig. De vanille plaat van de Sunny Roadshow wordt me even... Dankjewel! Dankjewel. Ja, bye! Ja, zo gaat het hier de hele dag. Mooi. Ja, machtig. Die plaat is binnen, maar de Skraal... daar praten we straks wel over. Hoe... de Onnies, het boek. Ja. Als dat vergelijkt met die orenboeken, hè, hier is het al een paar keer door. Makkelijker en moeilijker of hetzelfde proces? Hoe kist het vergelijkje met je handen net, met die oren? Ja, het is wel hetzelfde proces. Jawel, dat wel. Ik heb op een gegeven moment wel even een beetje een dipje in het schreeuwen. Dat ik even er wat uit wie. En dat wie een wel naai voor mijn proces. Dat is er nooit jeder, hoor? Dat heb ik nog nooit jeder gewoon. Maar ik ging wat op naar de 50. Dus Ja, ik ben er doorheen, hè? ik merk het ook. Dramatisch. Ja, dus ik zei, mijn holle is een zee zonder wegen, zeg maar. Dus dan zit ik voor de computer en dan zoek ik schreeuwen. En dacht ik, jezus, ik kan gewoon helemaal niks bedenken. Nee. Nou, dat had even een paar weken worden. En, Toch een paar weken? Nou, wees, ik hier ziet... Het is wat het is. Ja. En als het net komt, dan komt het net. En ik is het net forceren. En nou ja, dan duurt het maar wat langer. Maar ik moet natuurlijk wel eerst voor vakantie uitgaan. Maar ja, ik is het net forceren. Maar op een gegeven moment kwam het weer en toen kwam het echt goed. Oh, nou, ik had hartstikke zoveel boekingskring. Ik snap ik wel, dat is elke keer toch weer... hoe wordt het misschien hoe het gewone leven gaat. Er een originele draai aan worst. Zit ik wat op night terrein, wat ik al zei. Hè, vanuit de scootjewereld. Maar misschien dezelfde personages. Maar toch die hinsterwereld even indoken. Ja, maar de hinsterwereld is natuurlijk voor mij net onbekend terrein. Want ik heb zelf hinders. En een heel stuk wat ik hierin beschreeuw, dat heb ik zelf beleefd. Maar mijn hinders, zeg maar. Dus dat is een stukje... op een bepaalde manier omgaan met hinders. Dat natural horsemanship. Ja. Wat ik zelf dien aan mijn hinders. Wat is dat? Nou ja, de heeft, hoe mag ik dat nou uitlezen? Dat is het heel bot bezig bent. Kist Cesar Milan, wat hij doet met de hond. Daar staat een beetje op die manier ik met de hinders dus. Dus bezig bent met energie. En dat is juist naar wat voor karakter had in hinder. En dat is vooral ik naar jezelf juist dat het fout gaat van wat doe ik zelf verkeerd. Ja. En goed, ik heb een heel dominant hinderhoorn. En dat hinder in dit boek is ook een super dominant hinder. Dus dat lijkt wel degelijk heel dicht bij mij. En ik beschreeuw een stuk hinsterkeuring erin. Ja. Daar heb ik dit hier 3 dagen omroen om te voelen hoe de sfeer is. En ik heb... dat is gewoon een wereldje. Ja, dat is prachtig. Scootjewereld is een aparte wereld, maar dat hinsterwereld... Dat is zo. En wist, dat is weer compleet oors. Maar ook dat is weer een verhaal op mezelf. Ja, ja. En ik heb contact gewoon steeds, dat we mijn directe lijn met de hinsterverhaal met Jelmer Chardon. Oké, ja, niet de minste. Niet de minste, maar wist, ik had de West, ik had wat bezoek, maar ik ging natuurlijk wel hele grote vragen van hoe werkt het precies, want dat wist ik net. Ik ken dat natuurlijk vanuit de scootjeverhaal, dat ze hebben. Ja, maar de details, hè? Ja, de details en bepaalde vragen. En gelukkig kon ik hem, ik ben een paar keer bij hem West en ik kon hem mailen. Dus daar ben ik heel blij mee dat ik dat, en Ernst Brunsma had het besprutsen in op en uit. En die hier, wat zeiden, dat van de hinsterkeuring, dat goed beschreven. Ik denk van, dan dank je Jelmer Chardon. Dat iemand van de Fjouwerspan, toch? Ja, dat was ik, maar hij had ik 3 keer kampioen is in West met zijn hinst. Dus die zitten daar helemaal in, die zitten er helemaal vol van. En ik had die sfeer preun, ik ben achter de coulissen West. En, want wist ik, de kist het wel bedenken, maar ik vind...
Als het op papier zet, dan moet de sfeer ook een beetje prillen. Ik me voorstellen. Ja, om het helemaal om te rijden. Praten straks verder. De Onnies, dames en heren. Ik let nog even zien. Het boek is uit. En we praten er van een beetje mee. De schroester Hilda Tolsma. Rubber, rekenvuur. Pak dat plaat nog even. Ze hebben het Tietjelien al gepresenteerd. Totdat dat 10-jarige jubileum er kwam. Dat klopt. Wat een dik feest. Ja, ik weer er. Ja, dat wist het. Mooi man. Dat weer een heel mooi feest. Het zwet onder de morgen. Ja, klopt. Het bier op het plafond. Overal. Zie je het, Fantastisch mooi feestje. Ja. Still going strong. Ja, het gaat maar trouw. Hij moet een dip hoorn of is het altijd wel een beetje op hetzelfde level trokken qua enthousiasme en passie? Nou, we gaan we door wat rustiger aan. Maar voor de rest gaan we altijd wel... Om de beuker in. Ja, superleuk. Ja. Mooi man. Prachtige plaat. Ik weer vanille. Ja, vanille jet erbij. Hè? Woon wel heel graag. En nou ja, ik dacht van het kost wat, maar we doen gewoon. Hij wordt. Zingen hier, dus hij wordt te vieren. Dan, nee, hem hier in de tent meer dan vol. Ja, propvol. Hij heeft een vaste following die me vaak nog wel bij de optredens treffen. Of wie dit toch een wat feestje heeft? We houden inderdaad wel een vast ploegje die altijd wel komt. En die jongen mooi maaien, ze is altijd berengezellig. Nou, ik wil zien dat mensen hier extra 4 krijgen. Ja, ik moet hem eerst de 2 nummers te doen. Dan hebben we straks nog een treden, maar eerst even 2 achterkoord. Dus welke wil je hem dwaan? Welke volgorde? En een oud nummer, dat is Mijn Kroegje. Dus gouden ouwe. Ja. En we doen Op Ziek Nee. Dat is een van de rustigere bluesnummers van de plaat. Maar, we krijgen een gevoelig momentje. Even een harkje. Mooi. Dames en heren. Ja, ik heb hem net rustig hoor. Live in Noorderwind. Skraal! Wat rieden hier, ja, dezelfde grappen. Wat rieden hier, bloed de baas maar tapen. Wat rieden hier, hetzelfde interieur. Wat rieden hier, altijd een goed humeur. Dat is mijn kroegje in de zwaar. Wie gevoed, maar wie praten erop. We zijn gezellig. Nou dan bloemen het aan. We zijn gewoon en hoe viel ze thuis. We gingen zeur op een fiets naar huis. Dat is mijn kroegje en mijn kroegje in de zware. Vind je allemaal bebelig. Zij is bloed voor altijd gewoon. Wat rieden hier, ja dan zij mijn zoon. Dat is mijn kroegje in de zwaar. Dat is mijn kroegje in de zwaar. Dat is mijn kroegje in de zwaar. Dat is mijn kroegje in de zwaar, zwaar. Dankjewel. En een liedverhaaltje op Ziek Nee, dat staat op LP. Druk en play.
pedaan omleeg. Lekker onderuit en het volume omhoog. Skraal windje met 8 centje erbij. Wie binnen al lang net, maar het viel dichtbij. Je navigatie weer het paard. Och, het erin net zijn vaart. Je komt er nooit en nimmer te let. Zolang je nog geen bestemming hebt. Maar mijn bloedrieder. Op zee naar de blues. We hebben all night of blues. Frieske dikke kilometers verder. We leur mij het spul, maar wie matten maar redden. Wie maar trok en druk op ziek. Blik vooruit, geen kip op mijn dik. Want ik ben dags mij ook cool. Us roots op het spoor. Het motorke dat dronken dat de blues. Friesland droog is nooit vier van hoes. Op zee naar de blues, we hebben all naar de blues. Nadien weer het paar. Sterk met enkele kaart. Vier in de del, jawel. En dat het joe, dat is dan mooi. Links wordt borgerij. Rechts een handje vol kei. De tank raakt het leeg, de David June. Maar nevens mij hebben we lang voor. Maar mijn bloedrieder. Op zee naar de blues, we hebben all naar de blues. We hebben all naar de blues. Dankjewel. Ah. Te kijken bent en aan ze spelen ze nog een nummer 10 hier besteed ze al en per albums uitbracht. Live hadden ze die en Rubber Reek en Vuur en ik nog een album. Ben ik de titel even kwijt? Wat wie die hoor ik erbij. Helden van de Treden, helden. Ja. Hartstikke mooi. Dankjewel. Het uitfestival in Ljouwert bestaat niet meer, maar komen de snijden mee. Is ik voorbeeld even bij een aantal culturele instellingen, de Dwaren Niepen. Uit in huis hiet dat. Daar is al wat aandacht van West, maar er is nog een uitfestival. En daar zet Snits zijn eigen cultuur eigenlijk wat in de etalage. Maar sinds ik het zo mooi of net? Ja, Zuidwest-Friesland is nog. Zuidwest-Friesland, ja. Dus volgende week is sneu, 14 september. Dan hebben we het uitfestival in Snits. Ja. Dit is de stem van Pieter Klaas. En naast hem staat Manon. Is het echt een festivalachtige sfeer wat Game Dwan verder? Of is het gewoon een soort presentatie?
Ja, het is echt een festival, 6 podia, straattheater, dus ook echt een straattheaterfestival. En een hele grote markt zoals we die kennen natuurlijk met alle presentaties. Ja, want Vlien, hier weet nog het Fruitfestival, maar is er dit hier fruit bij of niet? Ja, zeker. We hebben altijd de appelkaart. Dus leerlingen kunnen dan, of eigenlijk die nog net les hebben, die kunnen dan bij de kraamkes shoppen eigenlijk. Dus muziekinstrumenten shoppen en orencursussen en dat soort dingen. Goed. Ja, vertel eens even, want er is van alles te zien. Want dit is even een heel quattro de bocht, maar je pakt echt wel uit, hè? Ja, nou ja, om in het fruitthema te blijven hebben we Jan de Groenteman op de straattheaterroute staan. Maar ook de time cruises, dus hele grote installaties die langskomen lopen. Compje with Balls, dat is ook zo'n heel mooi groot ding. Maar ook een hele mooie kleine dingen zoals Leo, dat is van Sesamstraat kennen we die man met zijn vingertjes met die oogjes erop. Dus die komt ook. Nou ja, en natuurlijk, we hebben internationale bands en acts. Daar weet Pieter Klaas meer van. Vertel. Ja, wij hebben altijd een samenwerking met Leer, dus Duitsland. Dus er komen al die orkesten uit Duitsland. En dat is eigenlijk een beetje oerblen van at the Watergate Festival van Vlientier. En diezelfde sfeer willen we eigenlijk ook in Snitswerk creëren. Ja. En wat voor muziek had het dan? Ja, dat zijn big bands, maar ik gewoon popbands en dat soort dingen. En natuurlijk onze eigen atriumbands, die spelen smiddags ik. Dus we hebben denk ik iets van 40, 50 acts. Ik dacht dat ik altijd doe drummen, maar je kent er ook wat van. Wij kennen zeker wat van, ja. Volle bak. Tingrut. Ja, nee, en enthousiast. Maar het geeft verder dan een jong talentenkonst aan. Het is echt voor iedereen en lekker zo breed mogelijk. Ja, zeker. Dus we hebben echt van pop tot jazz, maar ik kleinkunst, musical, klassiek inderdaad, theater. Dus echt van alles is er te beleven in Snits. Ja. Maar een beetje het centraal punt, het atrium neem ik hoor. Ja, nou ja, net als anders is de markt inderdaad rond de Kerkgracht en de Westersingel. Dus langs het Elfstedenwater zeggen we altijd zo mooi. En onze meest vooruitgeschoven post is het podium op het Schaapmakplein. Dus we pakken echt het hele centrum erbij dit keer. Maar het wordt gewoon mooi waar, we gewoon regelen hè, bij dit waar. Altijd. Ja, toch? Als ik het regel, wordt het mooi weer. Dat zeg ik. Ik kan het alleen nog altijd. Ja. Wat ik georganiseerd liep het mij dit. Dit doe je net even op een zaterdag. Nee, dus daar ben we al een paar weken mee bezig. Ja, vrijwilligers neem ik gewoon organisaties. Je maakt het geerwerk in mij aan, want het komt ook uit alle hoeken bij. Hè? Ja, zeker. Maar ja, gewoon schouders doen er en machinant dat wan. En dat is natuurlijk wat we maar cultuurkwartier sneken. Ik wil uitstralen. We binnen voor iedereen. Maar ik een centraal punt echt. Ja, echt. Dus dat is gewoon voor de hele omjouwing voor Zuidwest-Friesland. Het is gewoon belangrijk dat we dat machinant doen. Dus ja, dat jouwt zoveel energie. Dus cultuur belangrijk, jongens, absoluut. Jouwt kleur ontleven, de verdieping. En jong en oud met elkaar verbinden. Nou, dat is toch prachtig. Even heel praktisch. Hoe let, waar, hoe zit het? Want ik heb vooruitgeschoven posten. Ja, 14 september tussen 1 en 5 is het Straattheaterfestival in de Markt. En s'avonds sluiten we af in Popo in het Bolwerk met een hele leuke, gezellige band. Los Paya Brava. Ah, dat wordt swingen. Ja, zeker. Druk dus. Wordt een mooi visitekaartje voor, volgens mij wel een mooi cultureel hier, toch? Ja, Zuidwest-Friesland, maar ik zie ze inderdaad. Ja, zeker. Zeker. Ja, Snits is te kwart. Ja. Veel plezier, dank je wel. Ja, dank jij wel. Tot de volgende keer. Succes. Goed. Ik geef naar Skraal. En het zien je hier bij elkaar. Wat binnen plan namelijk? Ambities? Oeh, ja. Nog net om uit toch zeggen? Nee, het is mooi, dat trouw. Ja. Hast du enig idee wat je in bollen? Met leven en zo? 10 jaar ook, hè? Daar hebben we spelen. Jij zit mee spelen? Ja. Ik hoop dat de programmering dat al is. Ja. Zo'n december is dat. Oké. Bij jou ook, hè? Maar gewoon lekker spelen. Ben je met constant, zo'n band die constant ons crewen is met nummers of zo? Nee. Bij opwelling dan denk ik van, dan hebben we er weer zin in. Hoef je niet meer elke week, of niet? Nee, dat hoef je niet meer. Nee, ik niet. Ja, gezinsleven, hè? Ja, dat ik. Maar, hoeveel ben je nog heid intussen? Wie ben de heiden? Ja, jij bent bij de papa's, toch? Ja. Papa-dag. Ja, dus de verwachting is heug. Heren, ik wil je geen druk bij hem daar lezen, maar... Ergens zijn wij hier inderdaad een apart. Ja, je bent wat een apart hoekje, hè? Ja, apart hoekje, inderdaad. Zullen we dan maar noemen spelen? Ja, dit is Dopje. Dit is trouwens we hebben natuurlijk op onze beste plek in de feesten. En, dus er moet een beetje interactie met het publiek wezen. Ik ga het tentje vol, jongen. Dat koor hebben we krijg ik, ja, dus misschien krijgen we nog een keer los. Er zitten een paar fantastische dames in het reet hier op de bank. Ja, jongens, het is hoe je hem. Het is net moeilijk. Nee, hè? Nee. Hoi. Voor de vrijdagmiddagborrel. Zeker.
mensen thuis die alvast een borreltje erbij pakken, pak hem er vooral bij. Voor de toast, zomaar gewoon. Fiet op je flessen, handen in de baan. Wie leert de sjen, hoe ze dat je bent. Bekende merken, maar ik wil kippen bruut. Hey, hey. Wie dat is nog heerlijk, het is heel makkelijker refreintje. 2 keer, hey. Hey, hey. Wie dat is er nog? Wie 2 keer, hey. Hey, hey. Wie dat is er nog? Wie 3 keer nog weer moeilijk. Hey, hey, hey. Wie dat is er nog? Wie dat je. Ik vaar op door. Krijg gezellig. Ja, wie gaat ervoor? Wie de bulten nog lang niet clear. En naar de laatste jongens. Binnen nog volle meer. Hey, hey. Wie dat weer er nog hier? Komt ie. Hey, hey. Wie dat weer er nog hier? Hey, hey. Wie dat weer er nog hier? Hey, hey, hey. Wie dat weer er nog hier? Die zit in pa, die pet van blik. Heft de roer in die buis, flessen onderleer. Een grudde slok, onder het etiket. Een praat hobby, werk me prima maar hey, bedoel maar even een beetje rustig, want het is vrede midje tegen zaterdag hier, dus gewoon even. Nee, er helemaal een beetje. Het is, ja mensen, jongen, dit is maar even een beetje kalmer. Hoe is dat met al die? Ja, vrek ik maar. Komt in! Hey, hey! Wie dat weer er nog? Hey, hey! Wie dat weer er nog? Hier. Hey, hey, hey! Wie dat weer er nog? Komt in! Hey, hey! Wie dat weer er nog? Hier. Hey, hey! Wie dat weer er nog hier? Let's get rijken! Hey, hey, hey! Wie dat weer er nog? Proost, meester. Dankjewel. Ah, heerlijke band. Dat vond ik al. En dat bewijzen ze van mij. Ik let nog even een keer zien voor de mensen die er beeld bij horen. Rob ik het gewoon voor de radio. Rubber, Rake en Fjord. Hij is op vernieuw uit. Hij is te verkrijgen. Omdat ze het zien hier besteden. Het mooiste om zelf te hebben. Dat is het allermooiste. Even opraden jongens. Hoe zien hier kom je meer weg. En dan alle trein hokvol band. Nee, dat wordt niks. Nee, hè? Nee. Just het boy, de ellende met die man alle keer. Ja, dan eindig je zo. Nee, ja, nee. Dat wil je net. We zullen zien. Jongens, dankjewel. We beginnen op Night Nice. Dankjewel. Let's go. Zing mee in Groot Friesland.
5 koorrepetities vanaf september. Concert met Maria Visselier en Braasband de Woordzang op 14 december in de Lawaai. Geef je nu op en zing mee. Grootkoor.nl. Tijdens de glasactiedagen bij Belisol betaalt u voor uw glas maar €1. Ja, €1. Belisol. Belisol. Kozijnen en deuren zonder zorgen. Inspiratie en handige tips van Intuin vindt op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabiltuin. Rond 50 verkeerpunten toch heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrassentrends.nl. Een vakman stelt hoge eisen aan zichzelf en aan zijn bedrijfswagen. De Renault Trafiek is dan de beste keuze. De beste bus voor de beste deal. Nu tot €5500 voordeel en financieren tegen 0% rente. Dus snel naar de dealer, want op is op. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrassentrends.nl. Hoi, ik ben Georgina en ik stoptober. 28 dagen niet roken in oktober. Doe ook mee en laat het iedereen weten. Ga naar stoptober.nl en meld je aan. Want stoppen doen we samen. Oh nee hè, kriebel in je haar. Hoofdluis? Bij Dio&DA hebben we een snelle oplossing voor je. XT-luis Once of Protect & Go. Nu met 30% korting. Dio&DA, de drogist met aandacht. Deze maand in Plus Magazine. Testament ontcijferd, want wat staat er nou? Wij hebben veel voorkomende termen voor u in gewone taal op een rijtje gezet. Te oud voor een operatie? Hoe bepalend is leeftijd in de zorg? En win een reis naar Beieren ter waarde van ruim €500. Plus Magazine ligt nu in de winkel voor maar €2,95. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is muziek, maar ook het verhaal van het hongerproces. Dat is een Nieperlofspel. We praten nou natuurlijk met Hilda Tolsma over haar boek en we doen er nog volle meer. Graag ondadelijk wat dat belangrijk, maar eerst het nieuws uit de provincie met Diet Seijs. De besfeermakkers in het festival Eiland op Skiel stappen weer naar de Rjochter. Ze kregen vliegen weken gelijk van de Rjochter in haar bezwierend in de vergunning voor het festival. Nadat de organisatie zaken onpost had en de gemeente direct op Nijnation had, luidt er nou een nieuwe vergunning. Maar nevens de stichting Ons Gellingenland binnen de onpassingen van de festivalorganisatie net genoeg en binnen er nog te volle bezwieren. Voorzitter Henk Hees denkt dat de Rjochter daar in mei gaan zal. Wij zijn van mening dat wij genoeg munitie hebben om duidelijk te maken dat het niet kan. Wij schatten onze kansen in eigenlijk net zo groot als ze waren. En maar je weet het bij een rechtelijke uitspraak nooit, hè? Dat is altijd afwachten. Daniel van Drunen van de festivalorganisatie zit er heel oorzien. Die had er alle vertrouwen in dat de Rjochter geen problemen meer had met de vergunningsaanvraag. Allereerst is er heel erg goed gekeken naar de bezwaren van de meneer die zojuist aan het woord was. En niet alleen door advocaten, maar ook door ecologen, door allerlei adviespartners uit de geluids- en akoestische hoek. Dus daar is goed naar gekeken en daar is een verdieping in gemaakt. Zowel pragmatisch, zodat wij het goed kunnen voorbereiden en uitvoeren, als ook juridisch is een hele duidelijke analyse gemaakt. In Friesland komen meer mensen die het alleenig wenje wien dat er dik zien jullie nog 14%, vliet niet weer dat omheen ging naar 16%. Toch blikken uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Percentueel zien wij de meeste alleenig wenjende mensen op Vlieland en Schiermonnikoog. Op beide eilanden is dat zowat 1 op de 3. Het zijn vooral ouderen. In Ljouwert wen het zowat een kwart van de mensen alleenig en dat komt vooral terug dat er een soort studenten wenje. Friese gemeenten zullen volle meer als collectief optreden matten als ze haar verweren wolletje in gasboringen. Dat vindt wethouder Bakker van Zwellingenlaan. Die gemeente had jood maar 6 andere gemeenten een brandbrief stuurd naar minister Wiebes van Economische Zaken. Ze maakte de zorgen hoor dat Lietse gasvelden in de gemeente mogelijk in rap tempo leeghellen worden. Om sterker te staan zullen de gemeenten meer met elkaar oploeken matten, vindt wethouder Bakker. Het is nu nog te vaak dat gemeenten op zichzelf met het Rijk en met de gas, met de NAM of met familie in verweer gaan. Terwijl je het beter als collectief kunt doen. Dus daar zijn we nu hard mee bezig om zeker in Friesland dat collectief wat meer te gaan krijgen. Want bijna vrijwel alle gemeenten in Friesland hebben met gaswinning te maken.
Sportclub Cambuur begint morgen in de wedstrijd in Telstar zonder aanvaller Ragnar Oratmangoen in de basis. Die stier wel op het listje van trainer Henk de Jong, maar hij kwam jood te let op de training en daarom had er op de reservebank zitten. De Jong neemt het een leermoment voor de voetballer. Middenvelder Robin Malin die begint vol in de basis. Hij komt weer om van een blessure. De nijste onweest van Cambuur, Antonia, die doet net maatje in Telstar. Neffens trainer Henk de Jong is hij nog net fit genoeg. Dan het waar. De lucht is bruin, er zijn buien. Er zit een matige, ontkrachtige zuidwestenwind en het is een graad of zandje. Morgen ik buien, maar ik zinnen. Het wordt weer zandje graden. Snijden is het eerst droeg, maar zinnen. Later komen die buien er weer bij en dan wordt het weer zandje graden. Na het weekend is het meest droeg en de temperatuur die gaat wat omheeg. Zo, dat is leuk van Social Deal. Met de gratis Social Deal app maak je kans op een droomreis ter waarde van €3000. Die ga ik meteen even downloaden. Extra energie bij vermoeidheid of je weerstand ondersteunen? Kruidvat helpt je met de nieuwe Lucovitaal Multiplus Compleet man- of vrouwtabletten. Lucovitaal krachtig en goedkoop en nu 1+1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Een droomreis winnen van €3000? Dat wil ik ook! Ik download nu die Social Deal app. Een stucador kent maar weinig glorie. Geen bekroning voor de beste kitrand, geen gouden troffel voor het strakste wandje, niets. Wat de stucador wel kan doen, is rijden in de prijswinnende Peugeot Partner. International Fan of the Year. Want u profiteert nu tijdelijk van 0% financial lease voor 5 jaar op voorraadmodellen. Bent u toch een winnaar? Ontdek de nieuwe partner op peugeotprofessional.nl. Heb jij de Social Deal app al? Download hem gratis en maak kans op €3000. Je spijsvertering kan je kracht geven, maar ook bang maken. Of zelfs je dood worden. Ontdek er alles over op jespijsvertering.nl. Maaglever-darmstichting. Omroep Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. En wij gaan lekker terug met het muzikale feestje te vieren. Maar dat doen we net alleen over de muziek, maar ook over de schroewerij. Biggelix van Hilde Talsma. Wat voor muziek hast u? Hast u wel eens muziek op bij het schreeuwen of niet? Nee, nooit. Wat stilwijzen. Ik heb vaak wel in een boek dat er een bepaald versje is wat de personages mooi vinden, zeg maar. Ik heb nou in dit boek weer dat een versje van Sinatra. Dat zie ik dan wel even op, zeg maar, om een beetje een gevoel bij te krijgen, maar verder nee. Tijdens het schreeuwen geen lawaai. Nee, niks. Geen krijzende band. Nee, nee, stil. Stilte. Je bent dan heel streng of net? Kim de kop, ik even horen of net? Nee, maar ja, die ben van mij ben grut. Ja, hè? Ja, die razen net meer. Nee. Als ze goed opvoert. Jongens had ze te laat thuiskomen misschien, maar... Maar dat is toen net met de schreeuwen. Zit ik net met te schreeuwen. Hast bepaalde tijden? Ja, moa's. Moa's? Ja. Ja, ik begin meestal moa's om 1 uur van joggen. En dan tot 1 uur of 12 in. Het is maar krijgt een beetje van hoe het uitkomt. Maar moa's is eigenlijk wel mijn tijd, ja. Want het is echt gewoon werkje, hè? Schreeuwen. Zitten, oerenmeidje, herschreeuwen. Ja, discipline vooral. Ik bedoel, de kist het wel in de holle hammer, maar het wel op papier. En ja, dan stuurt het naar de uitjouwer en dan zit hij ernaar. En dan is het vaak wat dingen hoe uitwan. Maar dit boek gong dat trouwens hartstikke best. Hij is de vaste redacteur? Ja. Minuut Joustrijtske King, maar die shut die shut het ook. Nou, dan maakt ze de jongens vaak met mij lezen, maar deze keer net. Maar ik ga wel mensen niet naar zeggen. Dat vind ik wel heel wichtig. Want wist, hij is het zelf wel in de holle. Maar ik is het ook op een gegeven moment zo op papier zetten dat het voor diezelf heel duidelijk is. Maar dat Noorden zei van, hé, wat bedoelt ze mij? En dat heeft vooral mij, zoals die boeken over het scootje zien, dan broekst die termen, omdat het voor die zo gewoon is. Omdat ze zelf heel diep in die wereld zit natuurlijk. En dat is maar de hinde zeksa. Dan, het is echt de bedoeling dat iemand die daar geen doel over had, wel begrijpt wat het verhaal ook is. Niet van dombo zoals ik. Nou ja, maar ja, daar kun je natuurlijk verstaan van haar. Nee, toch? En als nee, gelukkig net. Ja, als er dan heel technisch op ingist, dan heeft kans dat Noor aanjekkert en denkt van, nou, ik heb geen idee wat dit ook is. Kist er wat hoor dat de redacteur of een mijlezer met kritiek komt? Ja, ik luister altijd naar kritiek. Ja. Hij is dan net de neiging om constant in de verdediging te zitten? Nee, dat hing er een beetje van uit. Ik echt vind dat ik het net terug te vind, dan wel. Maar over het algemeen had ze het echt hebben bepaalde dingen van, nou, dit doogt en of dit kist beter zat, want dan luister ik ook altijd naar. Ja. Daar kist ik van leren. Ja, dat is de wijsheid. Maar ja, kist ik heel koppig worden. Nee, er wist nooit alles. En wat ik zei is dat is ik vind het wel wichtig dat mensen zeggen van wat beter kan. Ja.
Ik ga nog even naar Esmee, die ze waren uitzwaaien. Het zit hier wel gezellig volgens mij. Ja. Je hoeft niet weg hoor, je hoeft niet weg. Zij gaat meid vleent naar Londen en dan gaat ze met een muziekopleiding beginnen. Dat vinden wij heel spannend, maar zij volgens mij nog volle meer. Heb je kennissen, vrienden daar al te zitten? Gaan er mensen met je mee? Zijn er anderen die opleiding al een keer hebben gedaan? Hoe zit dat eigenlijk? Of is het echt één groot ongeschreven boek? Ja, het is... ik heb eigenlijk niet echt iemand die ik ken. Ik ken dus die vrouw waar ik ga wonen wel. En ik heb wat contacten gelegd via internet. En ook een jongen die ik eigenlijk niet persoonlijk ken, maar die komt ook in Nederland en die zit daar ook op die school. Okay. Dus ik heb wel een beetje contacten, maar niet echt vrienden. Nou ja, mijn moeder gaat wel de eerste week even mee om me te helpen. Mijn mat mij. Lief, hè? Ja, ze moet even mee. Maar verder is het wel echt even dat ik denk van ja, en straks als ik daar dan zit en ik moet wachten totdat school begint. En ja, wat moet ik dan doen? Dus, maar dat komt wel goed. Ik heb van alles wat ik eventueel kan doen. Londen is groot en er is veel te doen, dus dat ga ik ook zeker doen. En als je mooie filmpjes maakt voor Noorderwind. Ja. En die zetten wij dan weer op YouTube, dames en Facebook en in het programma. Blijf lekker zitten, zolang je wilt. Maar alvast een hele goede reis. We gaan je volgen. Dankjewel. Ik ben heel benieuwd. Esmee en haar avontuur in Engeland. Men van Hilda, hoi. Hoi. Ga maar weer lekker zitten. Hoi. Stifaha, ja. En dan gaan we even naar de voorkant van de bar. En dan zit meneer Van Liest, is het, hè? Ja, zonder van. Ja. Dat is gewoon Liest. Ja, dat doe ik. Johan. Ja, regisseur van een stuk. Daar lees het zelf maar even net. Het hongerproces had alles te krijgen met Domela Nieuwenhuizen en de zwieren tijd waarin de arbeider bezig weer met de verheffing, de ontworsteling onder honger en het zwieren, het leven eigenlijk. Hè? Nou, dat was het. We komen naar huis. Ja, nog kunnen we naar huis. Maar vertel het verhaal. Wat is het? Waar gaat het over verder? Nou, we nemen de bezoekers mee naar de Veenopstand in 1893. Ja. En Domela Nieuwenhuis was in Appelscha, veel in Appelscha. Want Domela Nieuwenhuis, misschien een beetje uitleggen, zoon van een dominee, ging in Harlingen-Franeker, werd hij ook zelf dominee. Hij zag op een gegeven moment, trok hij de provincie in, hij zag de misstanden. Toen werd hij al wat roder. En toen had hij het socialisme wat gebracht, samen met Pieter Jelle Stroelstra. En hoe verder en hoe dichter hij bij Appelscha kwam, hoe meer anarchistischer werd. Okay. En het was ook een man, want als regisseur moet je natuurlijk een beetje inlezen van wat voor manier is dat eigenlijk. Heel extreem. Okay. Extreem zoon van een dominee. Extreem socialist. Extreem anarchist. Lekker zwart-wit. Nou, wit-rood eigenlijk. Oh, ja, ja wit-rood eigenlijk. En het is nu het jubileumjaar. Domela Nieuwenhuis in 1919 overleden. Er waren 12.000 man bij zijn begrafenis in Amsterdam. En dat gegeven bracht ons, of de historische vereniging in Appelscha ertoe om te zeggen van, het heeft bij ons plaatsgevonden, we moeten er wat mee doen. En toen zijn ze op zoek gegaan naar een script wat geschreven is in 1946 door Tinus Veenstra uit Appelscha. Man is 102 geworden. En het script is weg. Gezocht bij de VARA, overal in archieven en zelfs tot in Brussel toe niet meer te vinden. Toen zijn zij iemand gaan zoeken. Een schrijver, een verslaggever van de Leeuwarden Courant en Henk Vondeling, die woont in Appelscha. En die zegt van, dan schrijf ik dat opnieuw. En zo geschiedde. Dus wij nemen de bezoekers mee van 1893, vloep in het heden. Want we laten Domela Nieuwenhuis terugkomen. Hij gaat de wereld bekijken van, en hij gaat tegen de arbeiders zeggen van toen. Maar die mensen die schrikken zich de pleuren. Plotseling staat die man bij hun als geestverschijning, staan ze bij hem. En denken van, wat zullen er hebben? Dus, en die spanning van het oude en van het nieuwe met heel veel flashbacks, zo heb ik het een beetje samen met de schrijver wat in elkaar flanst. Prachtig, echt een passioneerde regisseur. Altijd mooi om in de studio te hebben. Het verhaal geven we straks verder doen. Wat er zit muziek in de vaststelling bij dit Ierpelhofspul en ja, introduceer ze zelf maar even, want ik zie jou prachtige dames in het Reert, helemaal klaar. Ja. Dat ken ik net in de Noorderkleur natuurlijk. Nee, zo is het ook, want Appelscha was het grootste bolwerk van in Nederland. Ja. En wat toen de arbeiders zongen, of wat ze dan deden gezamenlijk om iets kracht bij te zetten, was zingen. Ja. En dan gingen ze naar bijeenkomsten, waar Domela ook kwam. En dan gingen ze dit soort liederen zingen, wat die dames nu gaan zingen. Ik ga erheen. Ik zit eerst even voorstellen. Hoe heet je? Tineke Postumus. Harmke Oldersma. Attie van de Akker. Jantje Hofstra. En er zit weer een heer, wat is dat, Tjinburg toch? Die willen wat voort, wij willen wat voortmoffelen als Mali. Ja, dit is zo. Ja. Hoe heet je ook? Martin van Urk. En jou doet de toetsen? Ik doe de toetsen, ja. Hartstikke mooi. Goed. Jouw dames in het Reert en de meneer in het blauw erachter. Dat jij ook weer bij het socialisme, hè? De blauwe knoop. Ja.
Ja, dat komt er ook bij. Zij cirkeltje waarom. Hoe heet het nummer wat je hem dan gaat? Het Marianne-lied. Live in Noorderwing. Ik ben Marianne, de proletaar. Mijn naam is overal bekend. Draag op mijn losgebonden haren de rode muts, de vrijheidsband. Ben uit het ruwe volk geboren, de dag natuur der wraken slaat. Zal hij als man mij toe behoren, moeten staan mijn zijde gaan. Ga, Marianne, voer ons aan, verlos de maatschappij van de tirannen en maak ons vrij, en maak ons vrij. Stap even op de vestingwallen, als eens het lied der reden klopt. Dan zullen tronen geldzak vallen, daarmee de laatste kerkenpoort. Dan zal de vrijheid zegepralen en vrede heersen wijd en zijd. De zon schijnt dan met gouden stralen, om heerlijk einde van de strijd. Ga, Marianne, voer ons aan, verlos de maatschappij van de tirannen en maak ons vrij, en maak ons vrij. Ik ben Marianne, proletaar, mijn naam is overal bekend. Draag op mijn losgebonden haren de rode muts, de vrijheidsband. Ben uit het ruwe volk geboren, de dag natuur der wraken slaat. Zal hij als man mij toe behoren, niet moeten staan mijn zijde gaan. Ga, Marianne, voer ons aan, verlos de maatschappij van de tirannen en maak ons vrij, en maak ons vrij. Ga, Marianne, voer ons aan, verlos de maatschappij van de tirannen en maak ons vrij, en maak ons vrij. Ga, Marianne, voer ons aan, verlos de maatschappij van de tirannen en maak ons vrij, en maak ons vrij. Ga, Marianne, voer ons aan, verlos de maatschappij van de tirannen en maak ons vrij, en maak ons vrij. Is dit een echt strijdlied? Hoe mag ik dat zien? Ja, dit is het strijdlied. Ja, Je zit echt vol vuur, hè? ja dat mag ik. Dat mag ik. Ben je nog zo ik socialist of niet? Ja, dat hadden regisseur dus... Ja, dat is ben je helemaal omgekeerd. Heb je er nog een rol of doe je maar in de muziek, dit soort versjes? Of speel je met nog een rol? De grijze massa De grijze massa. is er ook nog. Ook nog. Ja. Mooi stuk om te spelen. Ja, prachtig. Ja, ik vind het heel mooi. Ik ben blij dat ik meedoe. Ja, een bijzonder verhaal. Ik Ja, heel bijzonder. Ja. Het begint al hier nog, denk ik nog, of net? Ja, Wanneer ga je hem de eerste? 13 september, vrijdag. Spannend. Ja, heel spannend. Wat er dan pro oefenen worden? Nou, het zit er aardig in hoor. Ja. Ik ben heel bereid. Mooi om te beginnen. Dankjewel. We krijgen straks nog een stuk uit... ja, het Eerpelhoftspul is het eigenlijk. Hè? Qua locatie, fantastisch natuurlijk. Hè? Ja, we zijn er heel trots op dat in Appelscha dat wij, een beetje chauvinistisch weten, het mooiste openluchttheater van Noord-Nederland hebben. Ah, van Joop mij het, absoluut. Nee, het ziet er prachtig uit. Wat een mooie locatie.
Hoe doe je hem dat als regisseur? Just eerst naar zijn locatie, wat de aanmetingen binnen, wat er mogelijk is. En dan begint mij zo'n stuk bezig. Hoe werkt dat? Nou, we zijn ongeveer 1,5 jaar terug zijn we daarmee begonnen. En in het verenigingsgebouw van de historische vereniging, dus inlezen en dan begin je vast een beetje te lopen. En hoe loopt er iemand dan? Hoe loopt zo'n Domela Nieuwenhuis? Ja. Dat is geen beeld van die man. Nee. Dus hoe loopt zo'n man dan? En we hebben het geluk dat wij een toneelspeler hebben. Het is wel een amateur. Marcel Moes. En die jongen die komt op het podium te staan. En dan staat hij er. Dat is geweldig. Als regisseur, snoepje, geweldig. Ja. Nou, Daniel Sprits, wat is het dreig of juist net om mensen te vinden? Je hebt vrijwilligers nodig om het op te bouwen, decors, je hebt spelers nodig, jongers. Ja, dat is het geluk dat je in die structuur van zo'n historische vereniging zit. Hè. Dan heb je technische mensen die al sowieso zo'n openluchttheater bestieren. Dus decorachtige dingen, techniek met licht en geluid vliegen we dan apart in. Want we doen er wel behoorlijk wat techniek bij in. We doen bijvoorbeeld, komt een videowall te staan van 5 bij 2,5. Okay. Waar we films opdraaien, onder kleine stukjes film, van die we van tevoren op hebben genomen van hoe gingen die mannen nou van Appelska naar Oosterwolde? Die gingen op de fiets, laten we zien op een fiets. De arbeiders hadden geen fietsen. Arbeiders hadden toch geen fietsen. Maar het is wel leuk om dat te laten zien dat zij... En er gebeuren allemaal dingen onderweg. En op een gegeven moment komen ze in Oosterwolde. Dat soort dingetjes kun je mooi laten zien. Maar ook de locatie waar iemand is. Hè? Als je zegt, we zijn in het veen, dan staat er een hele grote mooie foto van een veen. Van een veenafgraving. Ben ze bij het gerecht, dan is vrouw Justitia er aanwezig. Dat soort dingetjes. Het kan allemaal tegenwoordig. Je hebt en uitgebreid binnen de archieven mij natuurlijk stukken skreun, hoe Domela Nieuwenhuizen en die tijd en de meesten, maar ik bijvoorbeeld foto en dat soort zaken, beeldmateriaal. Ja, maar net van Domela. Nee. Want we laten het helemaal los. Want je kunt hem imiteren, maar je kunt ook zeggen van ik laat het los. Ja, in de sfeer van. Juist. En dat is hetgene wat ik ook als regisseur eigenlijk wil laten zien. Er zijn heel veel flashbacks van toen, nu en mensen worden een beetje op verkeerde been gezet. Dus dat is het idee. En het gegeven is het hongerproces, dat is echt het proces. En daar hebben we hele mooie plaatjes omheen gemaakt. Zo moet je het zien. Het is net te dreig. Het is al 2 mensen klaar. Introduceer ze even. Dat ben Cor en Anna Span. En Cor en ik die zitten in een muziekwerf. Dat is een onderdeel van kunstwerf en opstellingwerf. Cultuurclubje. En Cor die heeft de kracht dat hij 's morgens opstaat. Dan pakt hij zijn gitaar. Dan zegt hij van weet je wat, ik maak een liedje met mijn gitaar en ochtendhaar. En dan krijg je dit soort mooie dingen. Ik ben heel benieuwd, ik herinner ik voor het zinnen. Mooi dat je hem er binnen. En speciaal dit nummer voor de vaststellingskreun of net? Ja. Een soort van oerzet. Het is een oud versje van mezelf. En heel vroeger, toen was ik nog hip en modern, en die ik het in het Engels. En ik ben een Iris wat vlien oorstapt in het oud-Hollands. Dus we gaan voor de gelegenheid haak het oud versje oorzetten. Het lijnt nog op een planken, maar dit wil van jezelf. Absoluut. Live in Noorderwind. Telkens als ik hem verschijnen zie, dan slaat mijn hart wat slagen over. Ik zie zijn ogen, hoor zijn stem, ik ben spontaan van slag door hem. Ik kan het zelf haast niet geloven. Ik denk de hele dag aan haar, kan mijn gedachten niet veranderen. Waar ik ook ga of waar ik sta, hier tussen Smilde en Appelscha. Voel mij alleen, ik voel mij eenzaam en verdwaald tussen die anderen. Samen met z'n twee kunnen wij iedere storm beslechten. Is er geen kracht die ons beperkt, ik hou jouw hoofd, jij maakt me sterk. En met jou samen kan ik elk obstakel dat we zien bevechten. En ook al zegt de hele wereld om ons heen, het mag niet zijn. Kan mij niet schelen wat je zegt. De liefde die ik voel is echt. En als ik bij jou ben, voelt alles goed en iedere zorg verdwijnt. Samen met z'n twee kunnen wij iedere storm beslechten. Is er geen kracht die ons beperkt, ik hou jou hoog, jij maakt me sterk. En met jou samen kan ik elk obstakel dat we zien bevechten. Dus pak mijn hand en kom, dan gaan we samen door het leven. Al zijn we mijlen van elkaar, geen berg te hoog, geen pad te zwaar. En ik met niemand
ten onder wensen, ook al word je grijs of oud. En ben ik wezenlijk veranderd, ben ik beter dan mezelf. Ja, zoveel beter dan ik zonder jou zou zijn. En in jouw blik zie ik de warmte, ik pak jou vast en jij omarmt me, je kijkt me aan. Ik weet het zeker, ik wil alleen nog bij jou zijn. Ik bij jou en jij bij mij. Ik neem het maar even de familie Span. Hè? Ja, Twaspan ben we eigenlijk. Ja, het was prachtig, ja. Mooi. Wauw, ja. Is dit het enige festival? Doe je hem nog meer in de voorstelling? We doen nog een stukje rap, tenminste ik. Stoer. En mij de hoofdrolspeelster die het echt heel mooi jongen kent trouwens, Mireille. Dat is geen zangeres, maar ze doet het wel. Ja. En daar had Cor ook een festje uit het Engels oorzet. Van ene Amy Shark. Maar die, Daar voor mij naar de voorstelling eigenlijk. Zo. Ja, dat vind ik ook. Net stenen, maar daarheen toch? Juist hem. Dankjewel. Ik ga nog even naar Johan Liest, de regisseur van het stuk. Johan, wat best? Ja, mijn bril beslaat steeds, maar dat is het niet. Maar daar even wennen. Even ter afsluiting. Er is een extra voorstelling bij, kan? Nee, we hebben 3 voorstellingen. 3 voorstellingen. Eerste instantie 500 personen. Ja. Uitgebreid met 100 per keer. Xavier, je mag wat meer ruimte creëren. Ja, we hebben wat bomen gekapt en we zetten er wat stoelen bij. Dus en we zitten nu op een 1800 betalende bezoekers. Ja. Er zijn geloof ik nog 5 vanmorgen toen ik wegging. Ja. Nog 5 kaarten voor de zondag en dan is het beurt. Je moet erbij wijzen, het 100%. Bijzonder verhaal, een bijzondere vaststelling op een bijzonder plak, dames en heren, in Appelskeer. Er is wel een site, neem ik aan, waar je kaarten kan bekennen? Ja, www.hongerproces.nl. Dankjewel, succes. Tot de volgende keer. Goed. We hebben nog een paar minuten, kan ik mooi even praten over de man. Dit onkondigen mij, de organisatie zit ik er maar even bij, dat dit hier voor de laatste keer het Grijthoeken Festival in Wommels plak financieel aardig. Leuk dat je er bent, welkom. Dank je, weer mooi. Even voor even inkopen, waarom stop je hem ermee? Een palet aan redenen, maar eigenlijk is het samenvat dat we te vol organiseren en te weinig creatief bezig binnen het Sint-Wurg. Terwijl de groei eigenlijk. Ja, dus waarom nooit de basis en waarom naar vrijheid? Leuke ding doen. Ja, precies. Ja, net. Vol met draaiboeken en ik zeg maar de regeltjes, de vergunningen en dat soort dingen bezig? Klopt helemaal. Dus de beveiliging bijvoorbeeld, daar willen we helemaal net aan uitdenken. Vergunningen willen we helemaal net aan uitdenken. Dat weet ik net begonnen. Nee, precies. We willen ook wel leuke dingen doen. Ja. En het liefst zo vrij mogelijk en zonder beveiliging en dat soort dingen. Maar Kind dat nog? Dat kind net meer, nee. Nee, er zitten gewoon regels binnen om verbonden. En dat is ik prima, ik snap het wel. En als je dit wil op deze schaal, dan moet dat ik echt. Maar daar hebben we nog wat van. Is het al jaar redelijk, vies, of shit het terug? Nee, dat is hartstikke, ik begrijp het wel. Ja. Als er iets gebeurt, ik neem wat, weet ik, het valt een peel op iemand en die is deer. Ja. Ja, dan moet je toch een soort protocol volgen hebben. Dan moet je natuurlijk alles uitdekken. En dan snap ik al je wel. Ja. Goed. Voor de zo'n keer, denk ik, hè? Jonde keer. Ja, zeker. En je hebt maar daar zit ik bekend, maar altijd de creatieve kant van schacht. Ik maar in act. Dit hier ook wel, want je hebt van gag act tot echte diehard rappers bijvoorbeeld. Ik ga hem nog proberen hier in de studio te krijgen. Ik ben de naam even kwijt, maar Ray Tranquillo. Ja, precies, ja. Hij kon helaas net, maar dat vind ik dan wel een leuke keuze, want die had volgens mij net zo volle link met Friesland. Dat idee heb ik net. Nee. Nee, zeker net. We zie ik net per se best die een link hebben met Friesland. Nee, maar is er nog niet een bij hem die zei, die ken ik, die heb ik gekeerd, die maar weer, hè? Zeker. We hebben namelijk 2 jonge jongens, Tom Winia en Sjoerd de Boer. En dat ben jongens van hier is 50 zegt je Santje. En die denken mooi. En die zeggen van, nou, dit is op het ogenblik de hit. De man. De man. En die moeten we hebben. Krijg dat die nog net bekend is, maar Kim nog krijg betalen. Ja. Dus die adviseren is dan en die hebben me benaderen. Dus die heeft helemaal de eer is van hun. Wat wie die advies? Mijn advies is, je moet het zelf weten, want wij begrijpen dat niet meer. Wij zijn te oud. Ja, maar hast du in de line-up ik nog een, daar zei ze van, nou, die komt bij mij wel uit, mijn boezen. Zeker. Ik denk dat Love Couple bij mij wel komt en Zeewolf. Die komt zeker ik bij mij wel. Zeewolf hadden we zo'n een keer te gast, want te gekke band trouwens. We hebben het ergens op het beeld in een creatief hoes en ze komen in kwart een wet trouwens. En dan kan ze stiekem regelen van 4 mei bevrijdingsfestival. Zit ik er gewoon mee bij. Die Oren Act, wat is dat? Nou, we hebben het meest bijzondere, dat ook wel de uitdracht is de Rachne Mannen. En de Rachne Mannen die spelen voor het laatst. Bob Fosco. Ja, Bob Fosco is terminaal. Die heeft gewoon net meer lang. En dit is hun laatste optreden. Dus dat is een
bijzonder en verdrietig gebeuren, maar ook een bijzondere gebeuren. Ja. Is dat toevallig zien horen, omdat ze bellest van een optreden? Of hij een speciale bom met hem en de band? Nee, we hebben ze gewoon benaderd toen we er nog niks aan hadden. Toen bleek dat hij ziek werd, toen hebben ze oude bellen. Nou, daar hebben we natuurlijk begrip voor. En even later, een paar maanden later, volgens mij bellen ze weer. Zo van, nou, er is net weer iets te redden en we wilden wel dit optreden doen. Toen zeiden we, nou, dan maken we weer rond, hè. En het gekke tafel is dat uw thema is, de D, want het de laatste keer is. En Bob Ross is uw festivalsymbool, dus Bob is D, dat is uw thema als het ware. En Bob Fosco, die slim ziek. Die ideeën, dat weet je. Dus het is een rare, het weet ik een rare, ik denk wel een heel mooie sfeer, maar ik een gekke sfeer. Ja. Nou, goed. En dan eindigt het ook nog. Dat is helemaal... Hey, Kwart, hoe laat begint het? Jong hebben de voorstelling Rauw. Daar ben een paar kaarten voor. En doelsvoorstellingen over de verlies van dierbaren. En morgen beginnen we met 3 uur door die en 4 uur los. Net stenen maar heen. Even heel snel door wat naam heen hier, want ik ging er vooral heen de Bootleg Doors, de Bluesbusters, Seawolf hadden we even naam, de Rockers van de Voskovs, geweldig leuke band ik trouwens, de sensatie uit België, Peuk, de de mannen, dus John Frost. Net stenen, maar daarheen nu. Liek het mij, ja zeker Peuk ik, dat het fijne bent. Ja. Succes. Dank u wel. Aard de Boeren weer net van Grijthoek Festival. Er is een site, Facebookpagina, daar meer informatie over. Tak me hier, maar dan hoor iets creatiefs. Deal? Ja, dat we. Ja, ben ik er. Begin het nice. En dan zit het zoeken wel echt op zijn kopje. Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Sneun, zo'n september, dameshaatklasse Troggenoorlotsje om 11 uur, Marsum. En snijn 8 september, herenhaatklasse Troggenoorlotsje om 11 uur, Ekkie Marsum. Zorg op knkb.nl. Snijn in Bureau de Vries. Ipe Koopmans, directeur van Museum Moor. We zijn een museum dat zich specifiek richt op realisme. Oersien Betteplak Halm. Ik weet ook dat Halm toen voor mij echt een gigantische stad was. Hoe Jan Mankes. We hebben nu 20 schilderijen van Jan Mankes. En hoe de populariteit van het museum. Dit jaar gaan we richting of over de 300.000 bezoekers. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel-dealer Engelsma en Winia. Het is Merkenfestival bij Piet Klerks. En dat betekent heel veel voordeel op meer dan 150 woonmerken. En tijdens Piets Merkenfestival maakt elke bezoeker kans op een wooncheck ter waarde van €200. Piet Klerks. Groots in wonen. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Lot Lewin met het NOS Journaal. D66 wil dat het kabinet meer geld uittrekt voor de ondersteuning van Tweede Kamerleden. Fractievoorzitter Jette vindt dat er €15 miljoen bij moet. Volgens hem is het bittere noodzaak omdat het de vraag is of het parlement de regering nu wel voldoende kan controleren. Een minister heeft bij een debat vaak tientallen ondersteuners en een Kamerlid mag blij zijn met 1 medewerker, zei hij bij 1 Vandaag. Premier Johnson van Groot-Brittannië mag het parlement vanaf dinsdag met vakantie sturen. Dat heeft de rechter bepaald. Er was een zaak aangespannen tegen het schorsingsplan van Johnson. Volgens tegenstanders is dat schorsen onwettig. Bewoners van 11 woningen in Rotterdam worden verplicht te verhuizen. Verhuurder Vestia wil in de Afrikaanderwijk sociale huurwoningen slopen om er duurdere woningen voor terug te bouwen. De huurders zijn het er niet mee eens en weigerden tot nu toe te vertrekken, waarop Vestia naar de rechter stapte. Die ziet geen reden om de sloop- en nieuwbouwplannen te verbieden. De moord op de 16-jarige Humaira vorig jaar is gefilmd. Dat heeft het OM bekendgemaakt tijdens een proforma-zitting tegen de verdachte, de ex-vriend van Humaira. Ze werd in december in Rotterdam bij school doodgeschoten. En de prijzen van de boodschappen bij Albert Heijn kloppen niet altijd. Uit een steekproef van Omroep Brabant blijkt dat de prijs die op het schap staat soms anders is dan de prijs die je bij de kassa betaalt. In 7 van de 11 bezochte filialen in Brabant bleken de prijzen te variëren. In de meeste gevallen betaal je aan de kassa meer dan de prijs die op het schap staat. De omroep onderzocht dit na een tip van een oplettende klant. De Albert Heijn noemt het slordig en zegt er iets aan te gaan doen.
Het weer, de bewolking neemt toe en op steeds meer plaatsen gaat het regenen. Het wordt 17 tot 20 graden. Vanavond wordt het geleidelijk droog. Ook morgen buien, soms met hagel en onweer. Soms ook zon en dan wordt het een graad of 18. Zondag zijn er wat minder buien. Dit is het NOS Journaal. Als nog 1 uur te gaan naar de reclame onder oren met de band Plunder. Alles krijg je een hartstikke leuk festival hier in Friesland. En we hebben Graceland, de man, ze staan er al klaar voor. Ze bij ons soundchecken met een nieuwe plaat. Dat komt Wandering Fire. We praten nog met Hilde Talsma en we doen nog volle meer graag. Want dadelijk. Stoffenspektakel. Kom ik naar de grootste oordekte stoffenmerk van het Noorden. Op Snijn, 8 september in het WTC Expo Ljouwert. Het parkeren en de entree is voor gees. Zoek voor meer info op stoffenspektakel.nl. Sneeuwen, 6 september, is er weer de traditionele Chantidij in Akrum. Met meewerking van Tien en Koren. De start is om 11:12. De braderie begint al om 10 uur. Het is weer gezellig in Akrum. Tijdens de glasactiedagen bij Belisol betaalt u voor uw glas maar €1. Ja, €1. Belisol. Belisol. Kozijnen en deuren zonder zorgen. Je spijsvertering kan je energie geven, maar ook schaamte bezorgen. Ontdek er alles over op jespijsvertering.nl. Maaglever-darmstichting. De Leeuwarden Courant na zomerver keert terug op Landgoed Stania Staten in Oensjerk op 14 en 15 september. Een feestelijke ode aan de herfst met alles op het gebied van lifestyle, wonen, mode, tuin, food, workshops en muziek. Ga voor meer informatie en tickets naar www.lcnazomerver.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwind Live. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar gaan aan dus, praten. En ik luister in trouwens naar Plunder. Die spelen op een festival. Daar gaan we ook nog weer op praten. Dus we krijgen nog druk. We hebben uit Graceland Wandering Fire hier in de studio. Die gaan een prachtig mooie Ekkel Vernielen LP maken. We zijn druk met de soundcheck. Het wat al hier even omschakelen worden. Maar al hier tritjes en dat soort zaken. Dat hindert niks. Want dan kunnen we straks nog helemaal Hilde Talsma praten. Over haar boek natuurlijk. YouTube sidekick. Maar Regina, die spaant je ergens om bij een camera. Die maakt elke week een prachtige vlog. Die zetten we dan online. Maar we laten hem ook altijd even zien tijdens Noorderwind. Voor de mensen die de beeld beha. En ga je dat net, geen ramp, lekker voor de radio kijken. Luister naar de muziek die we eronder zetten. Ha. En dat weer van een fantastisch duo. Verleden week die je noemen van Johnny Cash die. En dan zeggen ze, ja, dat hebben we ons vaker gehad. Nou, net op deze manier. Sita en Marije. En de vlog. Is a burning thing, and it makes a fiery ring. Bound by wild desire, I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, down, down. The flames went higher, and it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. The taste of love is sweet when hearts like ours meet. I fell for you like a child. Oh, but the fire went wild.
burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, down, down. The flames went higher, and it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire, the ring of fire. Na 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 na. Na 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 na. Sita en Marij, had je de radio gewoon hier en had je direct nog beeld bij hier, dan zei je hem de vlog van Regina. Praten we straks ook nog even met mij, want die is mij een aantal hele nieuwsgierige projecten nog wel bezig. Ik sta intussen weer achter de bar, want we praten hier ook met onze sidekick, schreeuwster Hilda Talsma, die mijn prachtig boek uitkwam is, De Onnies. Van alles wat, persoonlijkheden, het Frieske verhaal, vooral het Frieske gevoel, hienste rieden. Alles komt ook weer bij elkaar, hè? Hienstekeuring. Hienstekeuring. De dames, de onnies, dat ben Liuters, dus praten Liuters. Mooi, hè? Ja. Liefwaarders. Liefwaarders, ja. Ja. Dus dat zit erin en heel veel humor eigenlijk wel, ja. Dus gelukkig net in het eerste boek, we hadden het er vaker over gehad. Hast het idee dat het qua publiek en dat het boek toch een beetje verkocht wordt en onder de aandacht komt, dat dat heel iets makkelijker gaat? Maar we wist heel iets verneemder als schreeuwster? Nou, toen ik op Facebook deelde dat het boek er ons hier te komen, is het wel echt heel soort deelt, vind ik. Dus een hele protte meisjes die weten natuurlijk steeds meer wie het best, maar ik een hele soort echt nog net. Ja? Dus, Valt nog wel wat te winnen. Er valt nog wel wat te winnen, ja. Maar goed, dat gaat wel steeds beter natuurlijk. En dan helpt dit weer. En nou ja, wat ik zei, Ernst Brunsma die had het besprutsen in op een uur en het weer heel positief. Ja, en iedereen die het leest, die vindt het gewoon prachtig. En ik heb van al die mensen ook hele mooie reacties krijg ik ervan. En ja, daar doet het gewoon voor. Als je op Frieske boeken schrijft, ja, dan verkopen ze natuurlijk nooit net 100.000. Dat miljonairschap, dat moet even nergens zoals wij komen. Dat even nergens zoals. Lotterij of zo. Maar elke keer als ik iemand on het Fries lezen krijg en dat ze dat dan zo mooi vinden. Want vaak is het wel zo van... dat mensen toch vaak nog wel denken dat Fries lezen heel dreig is. Als ze dan een keer beginnen met een boek, dat ze ook al heel lezen willen. Dus nou ja, daar zit ik nog steeds wel in. Dus die bal die raalt het nog. Ja, maar die kunnen wel volle verder ralen. Wordt weer klaar. Goed zo, kom straks weer bij die. Hilda Talsma en De Onnies, boek uit dus, ken ik mooi. Nee, de volgende muziekact. Maar dat is een beetje de hele miggie, de mooie plaatje alweer kleerlijn. Dat zie ik met de Sunny Roadshow, dat zie ik met Skraal. Heer, zit er ergens in met Friese roots nog bij jullie? Of is het allemaal diep Grunnings of zo? Nee, ook niet. Ook niet? Nee. Oh, Haags eigenlijk. Haags? Mijn god, wat doe je hier? Ja, gaan we mooi een liedje zingen, denk ik. Ja, dat dacht ik ook, joh. Zeg, en jij? Eindhoven. Eindhoven? Oh nee, dat is weer anders. Nou, wel Groningen. Wel, hè? Ja. Nou, een beetje. Ja. En jij? Emmen. Nou, dan ben ik het Frieske gevoel dan. Jullie maken mooie muziek. Dat is de reden dat ik jullie heb uitgenodigd. Jullie hebben jullie eerste plaat gemaakt? Ja, toch? Het is het debuutalbum. De eerste, ja. Wat was dat voor proces? Nou, ja. Ja, je begint ergens aan. Ja, precies. En dan denk je simpel, we doen een paar nummertjes en we pakken een studiootje en dan ben je klaar. Ja, nou, dat studiootje, dat kwam er niet eens. We hebben het gewoon in onze eigen oefenruimte gedaan. En ja, we kwamen gelukkig iemand tegen, Emiel van Doorn. Ja. Die ken je wel. Ja. En die heeft hem geproduceerd. Ja. En ons geholpen om hier een mooi product van te maken. Ja. Wat voor jullie het belangrijkste om op die plaat vast te leggen? Ja, je hebt nummers, maar een bepaald gevoel. Sommige bands vinden het live gevoel heel erg belangrijk. De anderen willen het 10 keer overdoen om het zo perfect mogelijk te doen. Ja, en zo zijn wij begonnen. We wilden dolgraag in losse sporen doen en dat bleek voor ons voor geen meter te werken. Nee. Dus uiteindelijk hebben we one-takes gedaan. Echt wel? Eigenlijk elk soort live plaat zonder publiek? Zwikmicrofoontjes. Ja. Naar elkaar toe kijken, voor alles microfoons neerzetten en spelen maar. En hopen dat het in één keer goed erop komt en anders nog een keer. En net zolang tot hij er staat. Hoe lang bestaan jullie al? Onder deze naam een jaar of 5 kijk ik eventjes mijn bandleden hoopvol aan. Ja. En daarvoor was het... Hebben wij verschillende namen gehad. Ook verschillende stijlen muziek gedaan. Ja. En uiteindelijk een jaar of 5 geleden zijn we begonnen met deze muziek. Ja, nou, ik vind het prachtig, mooie liedjes. We gaan er straks verder over praten. Ik wil jullie vragen om het eerste nummer live te gaan doen. Nou, graag. Dan ben ik net zo'n dizzyjak, hou maar op. Ja. Hoe heet het? Hoe heet het? Ja. Stardust. Juist, oké. Wandering Fire, live in Noorderwind.
Speciaal voor alle hippies uit de jaren 70. Let's build a castle in the sky. Let's gather in the holy mountains. Let's praise the moment is the time. The moon is in the seventh house. Let's dance and chant around the fire. Let's sleep beneath the shining stars. Let's love and come together now. When Jupiter aligns with Mars. We were stardust. We were golden. We were stardust. We were golden. Stardust.
Fantastisch. Wandering Fire. Album is uit, During Wind and Rain. En we hadden door Koen, Guus, Reinhard en Donald. En ik ga even naar de man die het meest op ene meneer Crosby lieket. Ja, een beetje wel, hè? Een beetje wel, hè? Ja, de snor ontbreekt, hè? Ja. Ooit overwogen om die te nemen of niet? Nou, heb ik wel gehad vroeger, hoor. In mijn oude hippie-tijd had ik wel een snor. Maar ik begin er niet zomaar over, want jullie zitten wel heel erg in die sfeer. En dat vind ik mooi, hoor. Ik bedoel, als compliment. Maar... Ja, nou ja, goed. Het bleek dat wij dat onze stemmen mooi bij elkaar kleuren. En wij dachten van, nou ja, ik kom natuurlijk uit de 60e jaren. Hè. Ik heb Woodstock al meegemaakt en zo. Ja. Geen drugsgebruik, toch? Maar die andere jongens, die zijn natuurlijk ook allemaal niet meer helemaal de jongste. Ik ben weliswaar de oudste, maar toch ook niet helemaal. Je kunt ze het wat bijbrengen. Ja, precies. En nou ja, wij zijn allemaal toch wel van de liedjes heel erg. En nou ja, wij hebben gewoon de liedjes zodanig gearrangeerd dat die meerstemmige vocalen zo mooi mogelijk uitkomen. Dat is eigenlijk wat we hebben gedaan. En nou blijkt het te lijken op Crosby, Stills, Nash & Young. Dat is niet zo heel erg de bedoeling geweest. Nee, ik snap het. Vanuit jezelf, maar toch liedjes. Ja. We houden erop om jullie in een hokje te doen. Ik was even vergeten, de jaren 60 natuurlijk de periode was. Ik vind het heel mooi, maar ook de langere nummers. Dus we gaan niet heel lang praten. Want ik wil jullie nog de ruimte geven voor 2 nummers. Maar hoe langer een interview, hoe meer ik ruzie krijg met de bazen, dat ik het journaal weer... dus ik ga jullie vragen om 2 nummers te gaan spelen. Ja. Hoe heet ze? Here in the Light is de eerste en de tweede heet Angels. Er zit hopelijk niet eentje van 15 minuten tussen. Nee, de eerste is geloof ik 3,5 en de tweede is 3 of zo. Dus goed zo. Nou, ga je gang. Dan praten we daarna nog wel een pub vol, heren. Ja, ik vind mooie muziek en daarom maak ik jullie nog Wandering Fire live in Noorderwind.
Dankjewel. Laatste nummer heet Angels. Blood red blazing sun, drug craze fun. Is this the rhyme that leads you somewhere? The bright angels never sure. White ice cold moon, fucked up singers out of tune. Is this the ride that leads to somewhere? The ride the angels never show. Dark room filled with unfamiliar sounds. Snapshot shows a person you don't know. Please are shot down, choose the cold. Feels wide when it's close. Infinite blue, blue skies. Wolves release their cries. Is this the ride that leads to somewhere? The ride the angels never go. Cabin filled with lost souls on the run. Balloons fall down, notes are never found. The book's not yet finished. The words are dead. The words are dead. This is the ride that leads to somewhere. The ride the angels don't know. This is the ride that leads to somewhere. The ride the angels don't know. This is the ride that leads to somewhere. The ride the angels don't know. This is the ride that leads to somewhere. The ride the angels don't know. This is the ride that leads to somewhere. The ride the angels don't know. This is the ride that leads to somewhere. The ride the angels don't know. This is the ride that leads to somewhere. The ride the angels don't know. This is the ride that leads to somewhere. The ride the angels don't know. Wandering
Fire, dames en heren. Prachtige album During Wind and Rain. Heel snel nog even, want ik heb hier de vinylen versie in de handen. Is die ook als gewone cd te verkrijgen? Niet als cd, alleen wel op Spotify. Er zit ook een downloadcode in, dus als je hem wilt kopen, dan heb je ook een voor je laptop. Kun je hem op maar we hebben even gekozen om alleen op vinyl te doen. Ik ben er helemaal voor. Hoe moeten ze hem... Ja, dat goede vraag. Ja. Dan kan je ons vinden op Facebook. En dan kan je een berichtje sturen. Wanderingfire.com? Wanderingfire.com. NL, man. NL. Ja, ik doe de website niet. Dankjewel, tot de volgende keer. Weer naar nice. Heeft u een blaasprobleem, zoals verlies van urine of niet kunnen plassen en moet u katheteriseren? Coloplast biedt diverse oplossingen die uw leven een stuk aangenamer maken. Bekijk de oplossingen op blaasoplossing.nl. Je spijsvertering kan je in balans brengen, maar ook slopen of zelfs je dood worden. Ontdek er alles over op jespijsvertering.nl. Maag-Lever-Darmstichting. Laat een blaasprobleem niet uw leven bepalen. Blaasoplossing.nl. Je Volkswagen houdt je het liefst 100% Volkswagen, zonder dat je daar te veel voor betaalt. Daarom is er Economy Service. Voordelig onderhoud voor elke Volkswagen die al een tijdje meegaat. Met standaard 2 jaar garantie en gratis pechhulp in heel Europa. 100% Volkswagen en dat voor een voordelig tarief. Zo blijft je Volkswagen helemaal Volkswagen. Wat wil je nog meer? Kijk op volkswagen.nl. Je Volkswagen laat je natuurlijk onderhouden bij Autoland van den Brug. In Drachten, Heerenveen, Sneek, Franeker en Buitenpost. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Azes terug naar onder oren de band Black Boots. Die gaan een mooie cd-presentatie, dus even praten. En de band Plunder zal optreden. Had alles te kijken met een prachtig festival dit weekend. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Dieter Seijers. De jochte docht na alle gedachten joert nog uitspraak over de nieuwe vergunning voor het festival Eiland op Skielge. Vlieden weken waard een vergunning schorst omdat de procedure flaters maken binnen. De gemeente en de organisatie van het festival hadden op 9 jongens haar zaken aanpast en juist er een nieuwe vergunning jong. Stichting Onschellingenland had daar bezwiertje maken. Alle partijen in het skeel hier ont 3 uren van de middag de tijd om alle stikken hoe de kwestie bij de rechtbank aan te leveren. De rechtbank boegt hem de nou oor en doet daarna schriftelijk uitspraak. Het festival zou weekendongs die beginnen matten. Alle 44 kavels die in het nijbouwplan de Pijndermierden tussen de Pijn en Drachten komen, zijn nou verkocht. Alle rondelijke procedures om het project heen ben echt clear. De kavels komen in een natuurgebied van zo'n 90 bunder. Er zijn al 8 huizen bewennen en nog eens 8 binnen op het stuit in ombouw. Over 3 jaar met alle huizen clear wezen. Het project wat Tol Violien opzet, terug onder oren de gemeente Smellingelaan en de provincie, 2 jaar later, komen de Vereniging van Keepers. En die keepers die ben ik verantwoordelijk voor het beheer van de natuur in de Pijndermierden. Friesland krijgt heel iets meer mensen die het alleen nog wenjen. Winnen dat er dik 10 jaar nog 14%. Vlietnier wie dat omheen gaan naar 16%. Doch blikken uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Percentueel Sjoen wenjen de meeste, alleen nog wenjen de mensen op Vlieland en Schiermonnikoog. Op beide eilanden is dat ze wat 1 op de 3. Het zijn vooral ouderen. In Ljouwert wennen ze wat een kwart van de mensen alleen. En dat komt vooral terug dat er een soort studenten wenjen. Tennisser Sander Arends van Ljouwert had in Frankrijk de finale helft van het Open Provence. Op de banen van Cassis bij Marseille wonnen Arends en zijn maat David Pel, met Saint-Saëns en Saint-Fie van Quentin Helis en Tristan Lamazine. Arends en Pel die ben als eerste plaats op het dubbeltoernooi. De finale van het Challenger-toernooi in Zuid-Frankrijk wordt dit weekend spelen. Het orenfinalistendubbel is nog net bekend. Het waar dan. De lucht is bruin, er zijn buien. Er zit een matige ontkreftige zuidwestenwind en het is een graad of zandje. Morgen buien, maar ik zin het wordt westzandje graden. Snijn eerst droeg, maar zinnen letter binnen weer buien en het wordt ook westzandje graden. Net een soort variatie dus, maar dat komt na het weekend, want dan is het meest droog en de temperatuur gaat omheen. Heb jij ook last van droge, branderige of vermoeide ogen? Dan wil je een snelle oplossing. Avogeloogdruppels geeft langdurige bevochtiging en verlichting en helpt je droge ogen te verzachten. Avogeloogdruppels helpt. Door consumenten beoordeeld met een 9,4. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Iemand bedanken? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Mag het licht uit? Mag het licht uit? Nou, ik ben ambassadeur geworden van Nacht voor de Nacht, omdat ik
Ik denk dat het belangrijk is dat we in ieder geval 1 keer per jaar stilstaan bij het belang van duisternis. Want het is goed voor ons mensen, het is goed voor de dieren, het is goed voor het klimaat. Volgens mij vergeten we dat wel eens. Kijk, het is heel eenvoudig. Doe allemaal het licht uit en kom naar een van de nou wel honderden activiteiten in het donker tijdens die Nacht van de Nacht. En voor meer informatie kan je altijd even kijken op nachtvandenacht.nl. Omroep Friesland. Nog iets jaloer dat ik in mijn Noorderwind live straks ben optreden hier van Plunderen. Dat alles te krijgen met het Vijverpark Festival. Dat werd hartstikke leuk. En ze hebben prachtig omgekleed. Het is een soort van piratenband met lekkere uptempo folkmuziek. Maar eerst wat oors. Ik zeg dat Regina, die rent hier eens om een beumputje had het weekend. Zaterdagmorgen. Om correct te wezen in Iduna in Drachten. En dat doet ze net samen, ja. Want er is morgen een album release show van de rockband Black Boots. En die hebben we al eens een keer de gast om. Helaas, James Jochert. Ik zie het wat vol, jongens. Als ik hem er wel bij prutsen wil. Maar wij zetten binnenkort even een datum. Want je hebt een nieuw album uit. Maar stel je hem zelf eerst even voor. Nou, ik ben Jantina Oosterveld. Ja. Ik ben IJzer, de gitarist. Ja, de gitarist. Ja. Ik ben Jelle, andere gitarist. Ja, mooi. Hoi, ik ben Jaap, drummer. Ah, mooi. Goed zo. Dat ben je al hier, hè? Ja, mooi. Leuk om te binnen trouwens. Ja, albumpresentatie. Liever dan ik voor het maar even hoe het album had. Chaos. Is dat een beetje hoe het opnameproces ging is, of niet? Nou, dat valt wel wat mee. Maar ja, we zijn eigenlijk vorig jaar begonnen, konden we bij de Melkweg spelen. Ja. En toen moesten we eigen nummers hebben. En zo zijn we eigenlijk begonnen met eigen werk. We hebben eerst altijd covers gedaan, een beetje rock, stevig rock. En we wouden graag eigen muziek maken. Dus we hadden eigenlijk, even kijken, nou we hadden 2-3 nummers hadden we al. En toen hebben we dat uitgewerkt en zo zijn we verder gegaan. We vonden het eigenlijk hartstikke leuk om te doen. En er is een enorme chemie eigenlijk in onze band. We hebben heel snel nummers... Ja, dat ging gewoon snel dus. Ja, dat ging eigenlijk heel snel. Daarom hadden we zoiets van, nou, dit willen we opnemen. Dit vinden we zo leuk om te doen. Ja. Dat we zoiets hadden van, nou, we gaan een cd opnemen. En nou is die klaar. En in juni was die eigenlijk al klaar. Oké. Ja, dus maar je moet even gemixt worden en dergelijke. En nou ja, vakantie ertussen. Ja. Dus zodoende gaan we nu bezig met de release van Black Boots. Morgen in Iduna. Wat voor optreden wie dat in de Melkweg? Dat wie van Emergenza, dat is dan een soort contest. En dan kunnen verschillende bands voor inschreeuwen. En nou ja, wij hebben dus ook, naar aanleiding van Jaap zien actie, konden er komen. En we hier een bus vol fans mee. Ja. Dus we gaan daar met mannen 50 in. Hè. Mooi man. Dus, ja, spectaculair. Ja. En hij is een geweldig podium best in één keer steest. Ja, de Melkweg is magic. Top is dat. Ja. Dus ja. Dat was een hele goede motivatie om nummers te schreeuwen. En dat gaat bij ons vanzelf bijna. Dus perfect. Dan moet je een beetje mazzel maken. Je komt bij elkaar, heel leuke ideeën. Maar muzikaal klikken, dat is een oorverhaal. Hè? Ja, muzikaal klikken is sowieso moeilijk. En sowieso, we zijn allemaal eigenlijk van verschillende stijlen wel. En, maar op een of andere manier werkt het gewoon. We kunnen in de oefenruimte gewoon wat gaan spelen. En ja, 2 uurtjes later hebben we gewoon een nummer staan. En toch het album Chaos nemen. Ja. Ja, dat is een van de nummers op het album. Ja, precies, ja. En wij zijn zulke verschillende personen. Wij zijn ook wel eens wat chaotisch. Ja. Maar in die chaos die we dan hebben, dan kunnen we toch de kern kunnen we vinden in de muziek die we maken. En dan wordt het toch... wij vinden het zelf spectaculair geweldig worden. Ja, maar ja, hij had het echt trouwens. Absoluut. Geen grenzen en er helemaal voor in. Hij met bepaalde rolverdeling bij in ieder geval screwen van nummers. Nou, niet echt. Ik schrijf teksten met Jaap, IJzer ook. Meestal heeft Jelle dan een deuntje of Jaap heeft iets lekkers te drummen. En ja, ik hoor dat en dan gaan we denken van, oh, dat is wel een leuk melodietje eronder. En ik heb dat uitwerkje. Ja, en dan denk ik van, oh, ik heb die teksten nog wel. Ik denk, oh, dat past er wel bij. En dan komt er eigenlijk heel snel... Eigenlijk ontstaat er een nummer. Ja. Ben je meer een live band dan een studio band of maakt het net voluit?
Nee, we zijn wel een live band, denk ik, ja. Inpreken en gaan met die bananen. Ja, met die bananen. Ja. Lekker skeuren. Precies. Iedere keer weer een verrassing wat erin. Zit je hem hiervoor al in de oren band? Hoe zit het er? Sommige mensen hebben af en toe wel eens projectjes ernaast gehad, maar... Het wordt de real deal. Ja, Black Boots is momenteel wel echt een real deal, ja. Speel maar een product, maar dat al je nog wat opbouwd wordt. Het is altijd moeilijk, live circuit, om er wat tussen te komen. Nou, toen we hebben hiervoor hebben wij vooral coveren. Toen ging het wel redelijk druk. Ja. En, dat is wel markt voor het zien we, hè? Ja, kijk, nog daar een grotere markt voor dan jou. Ja, al die tribute bands en coverbands. Ja, precies. Maar nu hebben we bijna een jaar stilstand. Nou ja, bezig met het album. Bezig met het album, ja. Omdat het echt een gelikt album te maken is. Hebben we daar een jaar mee bezig geweest. Weinig spelen. Wel eens een gekkie hier of daar. Maar nou gaat het... De agenda kan weer vuld worden nou. Nou, wij zijn erbij, jongens. Er is een site, er is een cd. Dus het is de hartstikke grut. Gaat wie er op tijd trouwens deze? Ja, wie mooi op tijd. Ja. Nog even spannend, want het spel kwam uit Polen, begreep ik. Ja, ik ga nog wel eens op muzikant op de telefoon. Ja, hij is er nog net. Ja, dus altijd weer dezelfde stress. En alles met op hetzelfde moment samenkomen in Iduna. Dus dat weer wel iets beetje stress. Maar. En het zijn hele projecten. Ik bedoel, het klinkt zo simpel cd'tje. Maar een studio, mixen, masteren, de vakant. Hoe komt het boekje eruit te zien? Ja, wij zijn wat 3 kwartier bezig geweest om dit te realiseren. Dus ja. En iedereen heeft zijn eigen smaak en voorkeur. Dus ja. Nou, dat zit wel goed. Ja, komt helemaal clear. Mooi man. Hoeveel is dit erop trouwens? Hoeveel nummers? 8. 8? Ja. Eigenlijk 10. Eigenlijk 10? Ja, intro en outro. Ah, kijk. Zo werkt het. En hier meerdere nummers om u te kiezen uiteindelijk? Of wie dit het gewoon? Dit weer het. Ja, nee, maar sommige bands vind ik prettig. Een meidje heeft 20 grove sketsen, zeg maar, en dan pikken we dat zien je nu. Nou, we hebben nou wel verschillende nummers er alweer bij. We hebben nou zo'n 5 nieuwe nummers erbij, maar die staan niet op het album. Mooie presentatie. Komen straks nog alleen over te spreken, over 10 en dat soort dingen. Maar ga je met het album integraal spelen, gewoon van begin tot eind? Ja. Is dat de bedoeling? Ja. En dan wat extra? Nee? Nee, we doen echt naaien nummers. Die mixen mij deze nummers. Dus ja. Het is wel een dikke woord dat we even lekker op het podium kennen. Kom er straks op waarom. Wil lekker hingen. Black Boots, Mon, Iduna, Drachtend, vind we leuk. Stimuleren we graag, want zij maakt zijn eigen muziek en een eigen album. Dus Chaos, dat is deze uitzending. Ik wil eens, ik ren nog even terug naar de studio. 2 heren van het Vijverpark Festival. Ik heb even dat affiche pakken, jongens. Net. Zal ik het even zien laten? Ik had een hele beetje ruzie met een rotbril van mij. Rodding. Ik kijk meestal net meer lezen wat erop staat. Vijverpark Festival. 8 september zet het in de agenda. Je mag net zo lang meer om de hoe te denken, maar je kunt er gewoon heen. Vergees entree. Bleeklaan, layout. Het is eigenlijk vanuit de week binnen. Hoe lang alleen? Dit is zo'n editie alweer. Ja, wat voor festival is het? We hadden natuurlijk nou muziek, maar het is wat breder, hè? Ja, het is ook veel voor kinderen, voor de jeugd. En inderdaad ook voor de ouderen in de wijk. Die komen ook nog langs. Beetje vanuit het idee ontstaan, en het zal nou nog wijzen om de week wat te verbinden met elkaar? Ja, het is eigenlijk nog langer linies ontstaan vanuit een tuinconcert. Ja. En toen ben we naar de andere kant van de morgen en hebben we het in het Vijverpark gedaan. En ja, het is verbinding tussen van de week. We hebben de insteek is dat we een soort lokale uit de week artiesten hebben. Ja. En we uit onvult met iedereen hier uit Lauwert eigenlijk, wat lokaal horen. Ja, want de door zit creatief, jongen, maar ik vertel ook niet letterlijk hier van je mij van boeten de week om en dan ben je van mij en dan hebben we een van de acts. We hebben straks nog wel even klaar met voor orde acts. Maar ik vind het geweldig dat ze binnen. Want ze staan al een tijdje bij mij op de lijst. Maar ja, dan mag je dan weer room te gaan en mailen en bellen. Ik denk dat komt nog wel eens even. Plunder, leuk hem er binnen. Ja, dankjewel. Nou vind ik ja, serieus. Stel je hem zelf even voor. Ja, gewoon de band of je... Nee, gewoon de leden. De namen. Oké, nou die mooie jongen daar, dat is Tuak, onze drummer. Hey. Femke is onze fluitist. Hey. Onze bassist achteraan is Serge, dat is Thomas. En mijn naam is Lennart. Ik vind het te gek dat je hem er binnen. Hoe lang besteed je man? Dit is ons 5e jaar volgens mij. Klopt dat? Of zijn we net het 6e jaar in 5e? En voor hem... Oh, ben je mee? Oh, lustrum nemen ze dat. Elk van daar hier zo prachtig hoornkluit dat je hem binnen, zoals dit? Nee, dat is wel veranderd. Nu we het over het Vijverpark Festival hebben. Ik zag toevallig net een foto terug van 2 jaar terug toen we daar speelden. Het was echt heel anders. Het is echt een heel groot verschil inmiddels. Ja, kleine kinderen worden groot. Precies, ja, toch? Zo hoort het. Er zijn iets meer boefjes geworden. Goed zo. Nou, dat jij graag te gast. Jongens, ik jou hier in de studio. Welk nummer begin je mee? Het Zwarte Schaap. En daarna nog 2 nummers van Plunder, live in Noorderwien. Het zwarte schaap had een hekel aan de kudde. Want de kudde keek altijd op en neer. Ze zeiden je kunt
schudden. Als je ons niet volgt, dan kom je nergens meer. Er was een wolf die wilde infiltreren. Al snel had hij een plannetje bedacht. Gekleed in wollige schaapskleren betrapt hij de kudde en greep al snel de macht. Hulde aan het zwarte schaap, hij gaat zijn eigen gang. Wat een ander denkt, dat boeit hem niet en hij is voor niemand bang. Van perfectie en van degelijkheid valt eigenheid in slaap. Niets anders dan hulde, hulde aan het zwarte schaap. De wolf verzond afgrijselijke verhalen van leeuwen en beren op de weg. Die komen 's nachts om jullie te halen. Tenzij jullie precies doen wat ik zeg. Het zwarte schaap probeerde uit te leggen dat de wolf ze had geïndoctrineerd. Maar voordat hij ook maar één ding uit kon leggen, was de kudde tegen hem gekeerd. Hulde aan het zwarte schaap, hij gaat zijn eigen gang. Wat een ander denkt, dat boeit hem niet en hij is voor niemand bang. Van perfectie en van degelijkheid valt eigenheid in slaap. Niets anders dan hulde, hulde aan het zwarte schaap. Een schaap werd door de rest verbannen. Toen volgde er een bloederige nacht. Daar sliep de wolf met hol tussen zijn tanden. Het bloed van de kudde verspreid over zijn vacht. Ons zwarte schaap is ook niet ver gekomen. De wolf had hem al vrij snel opgespoord. Op een stille plek tussen de bomen werd hij door zijn tanden doorboord. Hulde aan het zwarte schaap, hij gaat zijn eigen gang. Wat een ander denkt, dat boeit hem niet en hij is voor niemand bang. Van perfectie en van degelijkheid valt eigenheid in slaap. Niets anders dan hulde, hulde aan het zwarte schaap. In je eentje zul je het niet halen. Het duurt niet lang voordat de wolf je ziet. Maar zodra zijn kaken je vermalen, zing dan trots nog eenmaal dit lied. Hulde aan het zwarte schaap, hij gaat zijn eigen gang. Wat een ander denkt, dat boeit hem niet en hij is voor niemand bang. Van perfectie en van degelijkheid valt eigenheid in slaap. Niets anders dan hulde, hulde aan het zwarte schaap. Hulde aan het zwarte schaap, hij gaat zijn eigen gang. Wat een ander denkt, dat boeit hem niet en hij is voor niemand bang. Van perfectie en van degelijkheid valt eigenheid in slaap. Niets anders dan hulde, hulde aan het zwarte schaap. Hulde aan het zwarte schaap, hij gaat zijn eigen gang. Wat een ander denkt, dat boeit hem niet en hij is voor niemand bang. Van perfectie en van degelijkheid valt eigenheid in slaap. Niets anders dan hulde, hulde aan het zwarte schaap. Niets anders dan hulde, hulde aan het zwarte schaap. Dank jullie wel. Om in het zwarte schapenthema te blijven, heet het volgende nummer Uit de Pas. Sinds dat ik geboren ben loop ik al uit de pas. En om me heen werd meer geluld dan waar te maken was. Ik hoorde steeds van anderen wat ik wel en niet moest doen. Maar hield me wijsheid stil, want ik wist al beter toen. Ik was een vuile hippie, een rebel en dat soort spul. Als je niet doet wat men graag wil, ben je al snel de lul. Maar liever een rebel dan een marionettenpop. Al is het leven simpel zonder hersens in de kop.
denk dat het een keuze is, een tegendraadse brein. Maar het enige waar ik voor kies, is om mezelf te zijn. Wat ik ook deed, het maakt niet uit, het was altijd wel wat. Gezeik om wat ik deed en om de spullen die ik niet had. Waarom ben ik dan paars als ik iets anders doe dan zij? Alsof een ander beter weet wat beter is voor mij. Ik denk dat het een keuze is, een tegendraadse brein. Maar het enige waar ik voor kies, is om mezelf te zijn. Vele maanden later en ik sta hier ongedeerd. Ik ben wel eens gevallen, maar daar heb ik van geleerd. En zij die altijd beter weten, gaan nog elke dag tekeer. Ze moeten het zelf weten, het is mijn probleem niet meer. Goed, het laatste nummer is voor iedereen die wel eens iets doet wat niet mag. En daar ben je dan vaak gewoon heel goed bewust van. Maar vaak is het wachten op de klap, het wachten op de straf, is erger dan de straf zelf. Dansend op een koord boven de hel. Wetend dat je fout zit, maar de hel is lekker warm. Waarom laat karma mij gaan? Waarom ben ik nog een vrij man? Ik heb gedaan wat ik niet doen moest en was mij daarvan bewust. Komt de duivel mij niet halen? Waarom laat hij mij met rust? Kom, daar stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Kom, daar stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Dansend op een koord boven de hel. Angstig voor de misstap die me naar de afgrond leidt. De wens om te springen is groot, van alle leugens bevrijd. Want het wachten op het oordeel is de allergrootste straf. De last van het geheim weegt veel meer dan elke klap. Kom, daar stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Kom, daar stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Kom, daar stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Kom, daar stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Kom, daar stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust.
Kom dan, stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Kom dan, stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Kom dan, stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Kom dan, stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Kom dan, stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Kom dan, stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Kom dan, stop me, schop me, raak me, laat me boeten voor mijn lust. Wauw. Plunder, plunder, plunder. Wat een geweldige band. Dat wist ik al. Maar dat bewijzen ze hier. Lekkere, pittige folkmuziek. Plannen, cd's, albums, tournees, Ziggo Dome, Arena. Wat binnen ambities? Ja, dat zijn wel de Ja, een beetje. Die EP die hebben we net uit. Die, Hoe heet die? Gewoon Plunder. Het is onze debuut-EP. Er staan 6 nummers op. Hoe kun je hem krijgen? Via www.bandplunder.nl. Bandplunder.nl. Ja, het allerbeste is gewoon naar onze optredens te komen natuurlijk. Nou, zondag het Vijverpark. Zondag. Hoe laat? Hoe laat spelen wij? Goeie vraag. Wij spelen van 7:15 tot kwartier van 9, dacht ik. Is de dame van de 10? Ja, ik ben de dame van de 10. Dat is de baas. Ja. Ik vind hem te gek. Tot de volgende keer. Dank u wel. Dank u wel. Dames en heren, Plunder! We zijn spelen op het Vijverpark Festival. Ik ben deze bij de heer nog even vorige keer nog even praten. Nice Plunder. Wat staat er nog meer? We hebben La Manouche, dat is Gypsy, Balkan, Klezmer. Ik al swingend. Ik swingend. We hebben Just Two, dat is een duo uit de buurt. Dan hebben we de vioolleerlingen van Nico de Koning, daar beginnen we altijd mee. En wat hebben we dan als laatste? Hebben we Celtic Alba, maar Bob Ferguson. Dat is hartstikke leuk inderdaad. Ja. Voor de rest, van alles voor de band dus. Prachtig mooi omgekleed, neem ik wel aan. Ja, waterballen hebben we weer. Dat is elk jaar is dat weer een groot spektakel. Sminken, nou noem maar op. Heel veel dingen. Hoe laat begint het? 1 uur. Bleeklaan. Bleeklaan en komen, hè? Net staan, hè? Maar daarin, hè? Ja, dat doe ik wel. Is er een site of zoiets? Ja, Vijverparkfestivalleeuwarden.nl. Goed zo, mooi, dankjewel. Ik ga nog even naar de Black Boots. Hoe laat, waar, wanneer, vooral waarom eigenlijk? Morgen joen 8 uur CD-release Iduna in Drachten. En ja. Gewoon omdat de beste, allerbeste band ooit binnen. Ja, gaan we wel vanuit. Dit is de mooiste CD ooit. Ja, dat sowieso. Oké, joh. Ja. Succes, dankjewel. Een exemplaar dus bij deze. Ja. Oh, dankjewel, dankjewel, dankjewel. Je komt straks in de auto. Ja, Regina, heel snel. Du wist de skrekt alone, hè? Ik ben er ook bij. Ja, ik hier die al aanwezig. Ik zei leuk, vind Mooi, ik leuk. Dankjewel dat je Klusje. meegaat. Leuk. Regina, leuk dat je er wist. Volgende keer praten we even over het project. Was die in Amsterdam, was een tijd zit er haast op. Maar ik wil eerst even naar mijn sidekick. En dat is natuurlijk Gilde Tols. Maar ik lees het boek nog een keer zien, dames en heren. Frieske taal, maar los daarvan. Het is ook nog een prachtig boek. Een mooi skreun. Door Gilde Tols, maar de Onnies. Ik maak het toch geen vrede dus bij als crew is altijd. Best wel bezig met nijen of is die redelijk in horen? Ik schreeuw van de winter net een nieuw boek. Maar het is borrelt al. wennen in mijn holle. Ja. En die moeten eerst weer even een nieuw avontuur bedenken. En dat ik dat dan bedacht had, dan... ik denk dat ze weer omkomen. Ja. Wij gaan het lezen. En dan komt je weer, hè? En dan kom ik hier weer. Ja. mooi. Ik is maar een paar avontuur met de Onnies. Deal. You got a deal. Dit weer nog weer live. Volgens mij ben ik voor het eerst dit seizoen, ja, we ben ik nog maar 12 uur sturen verder op tijd. Maar dan praat ik het alweer vol. Dit weer het. Hoi, om naar je weekend. Hoi. Hoi. Dankjewel. Dankjewel. Bedankt voor je komst. Succes, man. Ja, dank je. Doe ik bedankt. Ja. Je hebt een muziek burn-out. Dat heb sci-fi overleefd.